telefoons uit. Goedenavond. Van harte welkom bij het grote lijsttrekkersdebat 2022 van de Frieske Marn hier vanuit Zeelencentrum Sint-Tiekwijk. Ik doe het wat tweetalig, Fries en Nederlands. Ore wieke waar is de 16 maart, dan kunnen we met z'n allen een nieuwe gemeente hier in de Frieske Marn kiezen. Maar je kunt ook al jaren stemmen, want op maandje 14 en tijdje 15 maart is het ook al mogelijk te stemmen op bepaalde locaties in de gemeente. En de exacte locaties en meer informatie daarover vind je op de website van de Frieske Marn. Er doen dit keer alle partijen mee aan de verkiezings. En ik stelde alle listloekers, of het zit burgers van de partij in Onjovar, mij een vraag dat ze alleen nog ja of nee op antwoordje kennen. En dan begin ik voor jou geheel links en voor mij heel rechts bij Anne Mercure van GroenLinks. Van harte welkom. College-deelname is ons goed bevallen. Ik zou eigenlijk zelf ook wel wethouder willen worden. Ja of nee? Nee. Dan geven we naar Forum voor Democratie. En dat is Sander de Ridder. Moeten we u vanavond sparen als nieuweling? Ja of nee? Nee. Oké. Dan geven we naar de volgende partij. Dat is de Burgerpartij van Gerrit ten Boom. Als ik volgende week woensdag 2 zetels haal, dan ben ik heel blij. Nee. Het CDA, Lucienne Boelsma. Ik wil de komende 4 jaar hier best bij mij het FNP in het college. Ja of nee? Ja. Helder. De NCPN, Rinse Visser. Dit is echt mijn laatste periode als rietslid. Ja. Ja? Oké, helder. De FNP, Gerda de Vries. Ik wil de komende 4 jaar hier best bij mij het CDA in het college. Nou, die vraag is kijk al steld. Maar wat zegt jou, ja of nee? Dat vind ik lastig. Nou, ja. Oké. Dan gaan we naar de Partij van de Arbeid, Sippie van der Meer. Kinderpartij van de Arbeid in de Frieske Marn Einswol zonder Wietse de Haan. Ja. De ChristenUnie, Sietse Holtrop. De ChristenUnie wil het liefst dat de jeugdketen in de gemeente alle keer sluiten. Ja of nee? Ja. Geeske Holtrop van Kleurriek Frieske Marn. Heeft u overwogen als BBB aan de gemeenteraadsverkiezingen mee te doen? Ja. Ivo de Wolf van de VVD. De landelijke VVD is een van de hoofdverantwoordelijken van de huidige crisis op de woningmarkt. Ja of nee? Nee. Tuurlijk. D66, Annemieke Vonk. Annemiek, Annemiek Vonk. dank je. Wij gaan volgende week profiteren van het Kaag-effect. Ja of nee? 100% ja. Dank u wel. Dat wie in de alle listloekers die mij door gewoon dit debat doen. Wat wil ik je doen? Er binnen 3 debatten dat alle listloekers om mij doen. En de onderwerpen binnen de woningcrisis, de wooncrisis, het sociale gezicht van de gemeente en economie versus landschap. Er ben ik een aantal lietsere debatten, telkens tussen 4 of 3 partijen. En de listloekers krijgen per keer de kans om in korte statements standpunten uit hun partijprogramma voor het voortjacht te brengen. En je kunt dus kiezen direct naar je dwan. Volg je het debat dus via de stream, dan kun je je vragen stellen via de chat. En dan lezen we die vragen mogelijk voor aan de listloekers jong. Heb je hier in de zeel een vraag? Gin dan even steen, dan komt in mijn microfoon bij je en dan kun je de vraag echt stellen. En waar we per keer een rondje voor kiezersburgers om die vragen kwijt te kennen aan de listloekers. Dan starten we nu met het eerste lietse debat tussen 4 partijen. En dat binnen, en ik word zo vredig om alvast naar voren te komen en je plak te nemen, het CDA, de Burgerpartij, de FNP en de ChristenUnie. Schroom niet. Wie naar voren? Ja. Mooi op de kruis steen. Lucien Boelsma, ja, zij is het goed. En ik lees dadelijk 2 stellingen aan je voor. Maar eerst krijg je hem alle 4 de kans om in 20 seconden
kenbaar te maken wat jouw partij de komende 4 jaar voor de kiezer en de bevolking bereiken wil. Je mag zelf een onderwerp uit je verkiezingsprogramma kiezen. Vrije keus. De klok telt af van 20 tot 0 seconden en als de gong gaat, dan is hem tijd voorbij. De eerste is hier Lucien Boelsma van het CDA. De camera is daar voor jou. Daar zit jouw kiezer. Ben je er klaar voor? Zeker. Ja, dan gaat je tijd nou in. Wij hebben 5 speerpunten. Versnelling in de woningbouw. Aandacht voor verenigingen, sport en cultuur na corona. Aandacht voor het Iepenbeer Green en de dieken. Aandacht voor ontwikkeling voor de ondernemers, MKB en agrarische sector. En de jongeren, de groene lusten in de politiek. Nou, de gong had dat. Ja, dat is het. Mooi binnen de 20 seconden. Dan de volgende. Dat is Gerard ten Boom van de Burgerpartij Frieske Marn. Ben je ook klaar van je 20 seconden, ten Boom? Oh, ik zal wel mutten, hè? Ja. Okay. Je team het nou in. Best. Is de gemeente Drouwer aan de 4 jaar goed wist voor haar inwoners? Nou, wij vinden van net. Wij vinden dat de gemeente zich weer meer inzetten moet voor de burger die ook afhankelijk is van onze gemeente. De manier hoe we met elkaar omgaan, dat kan wel een stukje beter. En dan wil ik graag iets voor. Dank u wel, Gerard ten Boom. Gerda de Vries van het FNP, ben je er klaar voor? Juist. Je bent in jouw 20 seconden. Ja, wenje wat wij wenje willen. Wij bouwen voor onze eigen jongeren, onze eigen inwoners en voor de ouderen en voor de starters op de merken. En dat roepen wij net, daar hebben we een plan op maken. En verder, de ronde is dus goud, dus geen zonwinning en oren fratsen in uw isel, maar wij moeten zuinig wezen op onze omjouwing. Dat weet het ongeveer. Mooi. Nou, jij hebt nog 4 seconden noer. Ja? Maar nog net meer. Dank u wel, Gerda de Vries van de FNP. Dan geven we naar Sietse Holtrop van de ChristenUnie. Geo Gong. Dank u wel. Wij vinden sport en cultuur belangrijk als preventief middel voor de gezondheid. De Frieske taal is daar heel wichtig in. Nou, Dat is weer. nou, dat is kwart op mijn De hoek. rest komt nog. Dank u wel, Sietse Holtrop van de ChristenUnie. Mooi, dank u wel. We beginnen naar 2 stellingen die we graag voorlezen. De eerste is, en dat verschijnt nu in beeld. De gemeente moet inwoners stimuleren en helpen bij het verduurzamen van hun woning. De gemeente moet inwoners stimuleren en helpen bij het verduurzamen van hun woning. Waar wil er op reageren? Waar is er voor? Waar is er voor? Nou, ik ben al even voor, denk ik. Ik ben al hier voor. Ja, ja. Oké, eerst Gerda de Vries, FNP. Nou, daar ben wij hartstikke voor. Want als je je woning goed isoleren, dat betekent dat je minder gas of elektriciteit broeken. En de gemeente heeft natuurlijk al de toekwenjen. En daar helpt de gemeente meestal mee om het huis te verdworsen. Isolatie, vlierisolatie, zonnepanelen. Dus ja, de FNP die stiepen dat en wij Maar binnen hoe ervoor. stiep je? Hoe wil je hem dat stiepje als FNP? Nou, er bestiet bijvoorbeeld voor meestal mijn smellere beurs bestiet ik zoiets als een energielening. Er ken ik voor de meest smellere beurs dat vertical dienen in onze gemeente waardebon uitjoen worden voor energiebesparende dingen. Dus de gemeente kan er een hele grote rol in spelen. Oké, maar de gemeente gaat er al 4 genoeg in. Dat hoeft net veel meer. Dat kan wel verder. Dus er binnen landelijk ik wil dat je yieldlijnen kennen voor een hele lege rente. Dat binnen de energieleningen. Dus daar zou de gemeente ik aan denken kennen. En dan ga je weer wat verder dan dat wat de gemeente nou doet. Oké, waar wil er op verder op reageren? Lucien Boelsma. Nou, in de oude periode hebben we het duurzaamheidsprogramma vastgesteld en daarin heeft het CDA ook ongeveer van er moet een duurzaamheidsfonds komen voor de mensen die wel graag willen verduurzamen, maar die het die investeringsruimte net hebben. Dat is het kamer. Er wordt nou naar zien hoe, wat kijk als zijn we daar bijvoorbeeld leningen om te verduurzamen uithalen willen kunnen, wat dan later tot resultaat leiden kan. En vierde is de energiecoaches die bij mensen op het team komen, dat is ik kwartlien insteld en die dan vertellen kunnen van wat kennen we, maar weinig middelen, want er is een groep mensen die kan heel best zelf hun woning verduurzamen, maar er is ook een groep mensen die hebben moeite met de investeringen. En als CDA vinden we dat we daar als gemeente echt voor hem moeten en helpen moeten. Gerard de Boom. Nou ja, ik ken het wel aardig ingewezen, maar met wat vorige gesprekken. Dus alleen nog waar ik wel wat mee zit, is dat de minima al net zo volle yield heeft, om dan ik nog een keer lening daarvoor te verstrekken. Daar vind ik wel wat van. We moeten zien dat we die inderdaad, wat ik wel mee eens ben, die leningen dan zo leeg mogelijk qua rente houden kennen. Maar het wil net zijn dat we dan, dat ze net meer in een probleem komen financieel. Wat zou dan jouw voorstel wijzen?
Nou ja, lening zijn geringe kosten zou kennen, maar zonder dat het gevaar oplevert. Oké, Lucien Boelsma. Nou ja, de gemeente die het zelf instemt, nevens mij iets breed win jou ik bij mij dit onderzoek naar een renteloze lening. Dus volgens mij heeft het zelf me instemd. En kom je dan te meten aan die vraag die jou hebben. Oké, je had er al mee ingestemd, Gerrit de Boom. Ja, natuurlijk. Oké, maar van waar dan jouw commentaar op deze horenpartij? Nou ja, dat zie ik net zoals in commentaar, maar je moet er zwaar dat mensen die al een probleem hebben, maar je net verder in een probleem helpen. Dus een renteloze lening is dan een prima oplossing. Ziet ze Holtrop ChristenUnie? Nee, ik ken het inderdaad, wat de dames zijn hebben, maar de voorbeelden als Toekwenjen en de energiecoaches en de regelingen die we al hebben in de gemeente, die gaan al heel fier. Dus wat dat betreft moeten we daar eerst maar eens aan werken gaan en moeten we maar zien hoe fier we komen. En mochten we ergens gaan aanrennen, dan moeten we gewoon daar een oplossing voor vinden. Ik vind dat we daar als gemeente best al wel fier in gaan. En we moeten dat de komende 4 jaar hier gewoon uitbouwen en uitwerken. Hoeveel wil je gebruik van maken van deze regelingen van de gemeente Gerrit de Vries? Ik denk dat er best een soort gebruik van maken wordt. Ik ken net cijfers uit de hollen, maar ik merk in mijn omjouwing dat er best wel vaak op de gemeentesite zien wordt wat er mogelijk is bij Toekwenjen. Oké, want de opgave is vanzelfs enorm. Ja. Wat we zeggen net de energietransitie en de klimaatdoelen die het formuleert binnen. Is dit dan wel genoeg? Nou, zoals ik ook al zei, als je minder gas gebruiken willen, dan zou je zwaar moeten dat je huis goed geïsoleerd is. En dat is al een hele grote stap. En dan nog zonnepanelen op je dak. Nou, dan ben je al een hele grote stap in de goede richting. Oké. Want wat je net broeken, hoe je ik net te besparen. Ja. Helder. We beginnen de volgende stelling. Ja? En die is als volgt. Alle campings moeten tenminste 40% recreatieve plaatsen voor passanten houden. Dat is een vraag uit de zaal. Ja, maar er is nou even geen gelegenheid voor excuses. vragen. Maar goed dat je mij erop Ja, ik denk, attenderen. sure, wat ik Nou help ja, oké, even maar maar goed, we moeten de burger natuurlijk ook onder het woord Nou, dat letten. denk ik Of wel, ben je ja. hier steeds maar namens een partij? Nee? Oké. Oké, dat mag. Wilt u gaan staan en u even kenbaar maken wie u bent? Annemarie Goedmakers. Het ging net eigenlijk over eigen woningen. Ik denk dat de woningbouwvereniging heel hard aan de slag moet. Want voor huurders is het natuurlijk zeker ook zo heel erg belangrijk. Klopt. En ik weet niet of dat goed genoeg gaat. En dat is meer een statement wat u nu maakt? Of heeft u een vraag? Maar, ja, Hè? nou ja, misschien. Ja. Oké. Politiek of daar aandacht Ja. voor is. Oké, moet de Ja. politiek niet veel meer aandacht schenken aan zeg maar, de huurwoningen en het isoleren Ja. daarvan? Maar ja, Lucien Boelsma. daar is natuurlijk de woningbouwcoöperaties moeten wij de afspraken maar maken. Dus besteden we de aandacht aan. Maar die energiecoach die is juist ook voor de huurwoningen. Dus dat past heel mooi bij de huurwoningen, bij de mensen die in de huurwoningen wonen. Bent u Ja. tevreden met het antwoord of zegt u van... Nou, ik hoop dat het voldoende is, want in de huren, daar zie je nou dat mensen, de huur gaat steeds omhoog, de energierekening gaat omhoog. En in de huurwoningen zitten niet de rijkste mensen. Dank u wel. Mooi. We beginnen uit de volgende stelling. Stelling nummer 12 van deze Fjouwer listloekers. En die luidt: alle campings moeten tenminste 40% recreatieve plaatsen voor passanten houden. Dus alle campings moeten tenminste 40% recreatieve plaatsen voor passanten houden. En je leidt natuurlijk onder dat er natuurlijk op een soort campings hoesjes gebouwd worden, enzovoort, enzovoort. Ja. En in een toeristische gemeente als de Frieske Marren is dit natuurlijk wel een issue. Sietse Holtrop, wat vind je van deze stelling? Ben je het hiermee eens of net? Maar de stelling ben ik het totaal net in. Want? Want ik vind net dat wij over de bedrijfsvoering van de campingbazen gaan. Dat moeten ze maar lekker zelf uitzoeken. Maar ik vind wel dat wij in onze mooie toeristische gemeente wel plakken houden moeten voor de tentjes en de caravans en dat soort recreatieve activiteiten. Waar is het net in je met Sietse Holtrop? Alle keer. dat is echt een- Je vindt al keer dat je Ja. net komen met onder de bedrijfsvoering Nee. van de ondernemers. Dus Nou, het maar zou wij- in het slimste geval zou het zo wezen kunnen dat alle campings dat daar hoesjes opkomen en dat er voor de passanten, Nee. voor de recreanten of de meesten met een snelle beurs geen rond meer is. Nou,
Doe maar. Ja? Nee, dat is net helemaal zo. Want ik ben het wel maar zoiets eens dat een ondernemer zelf bepaalt wat er met zijn bedrijf gebeurt. Wij bepalen ik net hokker kleren of hokker ballen of wat ik maar de bakker of de kleermaker verkeerd. Maar wij kennen wel, in onze recreatievisie, kennen wij daar wel wat van vinden als gemeente. En wat vinden jullie ervan zelf als FNP? Wij vinden dat er ik mogelijkheid wezen moet voor tenten, caravans en staakcaravans. En dat net alle campings die hier in de gemeente zitten, al luxe villa's worden moeten. Want daar ben ik meestal maar een smellere beurs die ik wil graag recreëren wil in deze mooie gemeente. Dus de soort gemeente vastlezen maar in een verordening? Nou, de recreatievisie die komt denk ik binnen nou en een week of 8 in de Rie. En de meesten die deze vraag instuurd hebben, ik neem aan dat die uit de burgerij komt, die zullen ik een chancewijze in Tjenne hebben. En wij moeten oordelen over die chancewijze. Ja, dat Lucien klopt. Boelsma. Ja, ik denk dat die visie, daar staan als chemist en daar werd ik in onjoen diversiteit. Je hebt krijgen natuurlijk wel mooi de marktwerking van wat is er nodig en wat giet een ondernemer welk initiatief neemt diegene. Maar als je dan de uitdaging maakt van de initiatieven die binnenkomen, dan weet ik dat de diversiteit erin zit en daar jaren ik die plakken bij van de campings. Maar dat is wel zo dat we dat net sturen kunnen terug te zitten en op die manier geven we het aan. Oké, dan mogen we nog even kwart misschien op reageren? Nou ja, we hebben dus verkiezingsprogramma staan dat de recreatie, sport, et cetera, alle voor iedereen bereikbaar wijze met een betaalbare wijze met. Dat geldt ook voor de recreatiewenningen en recreatiemogelijkheden. En dus? Nou ben ik het eigenlijk wel helemaal eens met mevrouw Gerrit Vries. Dus ja. Van de FNP? Ja, zeker. Oké. Ja, helemaal goed. Wij kregen nog een vraag binnen van een inwoner van de Frieske Marren. Er staat bijvoorbeeld op de gemeente Vlek dat er meer mensen van boeten Friesland hierheen komen. Deze bewoners die stellen van, is de grens al niet bereikt? Gezien de enorme drukte van de laatste 2 jaar op de Friese meren. Is de toeristische druk daar gewoon al net bereikt in de Frieske Marren? Lucien Boelsma. De druk bereikt. Nou, ik denk dat wij een enorme recreatieve gemeente binnen en dat we daar heel veel revenuen van hebben binnen onze economische spin-offs is maar in de gemeente. We hebben wel zien in de tijd dat we corona hadden, dat meesten heel veel uit kant opkwamen en genoten van de prachtige gemeente. Je bent er blij mee. Dus ik ben er blij mee en ik zie net in dat je ziet moeten van, er is op de markt een grens en we weren de boorden. Ik denk dat we als gemeente heel blij wezen moeten, maar dat het wel, als je dan hebben over naar initiatieven, altijd de balans hebben moeten tussen het dorp en wat kan dat handelen met de recreatie erbij. Van waar is de grens wel bereikt? De grens is wat u onbelangrijk net bereikt qua campings of watersport of wat ik maar. Wat wij wel vinden is dat de wenhuizen die je binnen net als een recreatiewenning verkocht worden maaien aan mensen van boeten. Wij willen graag dat de wenhuizen, waar net een recreatieve bestemming op zit, dat die beschikbaar blijven voor uw eigen inwoners en dat het als wenhuis gebruikt wordt. Oké. Ja. Dus daar is voor u wol. Maar eerst. Mooi. Maar dat is Maar nog een thema waar we het aanstaan via de Zohaarcellen. Ja, Dat is nog een discussie in. Ja, dat is aanstaan waar we het in de discussie over Zohaarcellen. Hoe ziet het nog iets lezen? Nee, ik Oké. niks aan te van. Klaar. Ging dacht ik. Mooi. Ja. Mag ik nog even Nee, een één ding, ja, laatste. ja, één ding. Recreatie vind ik prima en dat mag ik best uitbreiden worden. Maar het mag net ten koste gaan van onze natuur en van onze omjouwing. Dat is het enige wat ik vind. Maar ik denk dat de rest wel minus is. Mooi. Bedankt voor je inbreng. Je mij weer omgaan tussen de oren, Lisloekers. En ik geef je naar het volgende onderdeel. Ik sta voor nieuwe fietspaden. En jij? Waar stem jij voor? Ketting eraf. Ja, hier is een mevrouw die wil nog een vraag stellen over dit onderwerp. Maar wij hebben dit eigenlijk al rond. Je krijgt aanstaande gelegenheid bij de 2 rondjes. Ja? Wil je je vraag even bewaren? Is goed. Goed, er binnen dus 3 debatten met alle partijen. Maar ik hier krijgen 3 of 4 listloekers even een aparte gelegenheid om in 20 seconden als eerste te reageren voor het eerste debat, voor het eerste grote debat binnen dat GroenLinks Anne Mercure, door mij de Steenkeen, de FNP Gerrit de Vries, die moet het alweer, ja. D66 Annemiek Vonk, dat binnen in eerste instantie de 3. Kom maar mij naar voren.
Nee, hè? Dit is een oor. Geef me even stil. Ik zal je vertellen waar het toe gaat. Ja, toch? Ja. Dit gaat. Ik wil je hem vragen om eerst ik weer in 20 seconden met de klok in beeld te reageren op de eerste grote stelling van het eerste grote debat. En dat gaat over de wenningmarkt, de werkproblematiek hier in de gemeente de Frieske Marren. De landelijke crisis op de wenningmarkt die maakt het ook in de Frieske Marren slachtoffers. Er binnen 40 meer wenningen, de huizenprijzen die riezen de pan uit, jongeren blijven dwongen langer bij haar ouders wijen, stienen schoften inschreeuwen voor een hierwenning en de wachttijden voor hierwenningen rennen ik heel niet meer op. De stelling die liet dan als volgt. De gemeente moet meer regie nemen bij de woonproblematiek. De gemeente moet meer regie nemen bij de wooncrisis. Als eerste Anne Mercure van GroenLinks, je mij in 20 seconden op deze stelling reageren. Daar kun je de kiezer vinden. Rugse kabinetten hadden oude ronde jaren de sociale woningbouw uithollen en de woningmerk oerlitten aan investeerders. Er is nog geen oplossing in zicht en mensen hebben nou een woning nodig. Dus de gemeente moet aan de slag. We moeten aan de slag met meer sociale woningbouw. We moeten zorgen dat er net meer tweede woningen Het is op. Dank u wel, Anne Mercure. Gerrit de Vries van de FNP. Ben je er klaar voor? Je begrijpt het nou wat de bedoeling is? Jawel. Mooi. Je hebt 20 seconden. Doe maar. Ja. Wat ik kreeg al zei, de FNP die roept net alleen nog wat, die had ik een plan maken. En dat plan omvat het dat wij wenjen willen, wij wenjen willen. Wij zieken huizen, wij willen huizen bouwen, maar een plan. En dat is voor jongeren en voor ouderen en voor starters. Wij willen zo volle mogelijk behinden dat er 12 huizen bewoond worden. Dank u wel, Gerrit de Vries, FNP. En als derde en laatste Annemiek Vonk van D66. Daar is de kiezer. Dankjewel. Ik denk dat wij belang hebben bij een wethouder die lef heeft en regie toont op dit vlak. Die op zoek gaat naar panden die tijdelijk anders ingezet kunnen worden. Om zo snel op korte termijn de woningtekort aan te pakken. Ook te denken over tijdelijke oplossingen om te kijken van ja, wat is er meer mogelijk. Niet voor 50 jaar, maar misschien voor 20 of 30 jaar. En wat ook belangrijk is, haal het op bij de mensen zelf. Dank u wel. Je mij weer plak nemen. Ik ga nou een vraag aan alle listloekers. En die vraag is als volgt. Moeten nou de eigen inwoners voorrang krijgen als er een huis beschikbaar komt? Waar wil er op reageren? Waar zei het ja, dat mag. Ja. Eigen inwoners eerst. Ja. Waar zei dat van net? Annemiek Vonk. Nou, ik vind het een hele lastige, want dat geeft mij een beetje het gevoel dat er bepaald wordt waar ik wil gaan wonen. En ik vind dat die vrijheid, de keuze moet zijn van degene zelf. Als iemand zegt, ik wil hier graag wonen, wil ik die graag de ruimte bieden, wil D66 graag die de ruimte bieden. Maar er zijn ook jongeren bij die de provincie en de gemeente uitwaaien. En nou ja, ik heb er toch liever geen hek omheen. Nee, oké. Maar Sippie van der Meer van Partij van Nabe, wat vind je hiervan? Eigen inwoners met een voorrang krijgen, eigen inwoners? Nou, eigen inwoners eerst, dat vind ik een hele onaangename klank hebben in deze tijden. Ik vind het mooi om op zoek te gaan naar wat ken je mij, want ik snap heel goed dat mensen hier graag blijven willen, want dit is voor mij echt het mooiste plak van hier. Dus daar heb ik een hoop begrip voor. Tegelijk wil ik wel zien naar ja, hoe past dit eigenlijk in de regeljangst dat die is, want ik wil geen mensen uitsluiten. Nee, maar stel nou iemand op een lemmer, een jongere, die is 23 jaar, die wil 3 jaar op hemzelf. Er komt een sociale huurwoning vrij en er komt een oren in. Van boeten de gemeente. Dan zeg je over dat maar kennen, dat is oké? Nou, volgens mij maai dat, want volgens mij binnen de regels zo. Wij hebben eigenlijk nog statushouders die een wenning ziekje. Dus er zijn een hoop dingen om rekening mee te houden. Als er ruimte is om dit in de regels vast te lezen, zou ik er prima vinden om te zeggen, kunnen wij rekening houden met onze eigen inwoners, vooral voor de jongeren, want wij hebben er verlet van dat die hier blijven. Maar ik vind, nou ja, nogmaals, eigen inwoners eerst, dat doet mij een beetje zeer. Wat vind jullie van? Waar wil je op reageren? Op Sippie van der Meer? Oh ja. Nou, eerst Rens Visser. Nou, ik vind het een hele rare, vreemde vraag, want de wachttijden in de Lemmer en de Jouwer, die zijn ongeveer 4 jaar. Dus we hebben het eigenlijk zo. Ja. Wat wil je hiermee zeggen? Nou, dat het iets is, wat moet je daar nou op zeggen? Mensen moeten 4 jaar wachten. Als er nou een inwoner van de Lemmer, een van 23 jaar, dan weer die dus 18 jaar, het is geen scrollen. Ja. We hebben het eigenlijk zo. Ja. En dan zit ik ook nog te denken, natuurlijk moet je er misschien wel eens in de scherm, maar er ben ik mensen die binnen uit de gemeente Wijgoon,
Of in een van de gemeenten waar ik woon. Die ben naar het westen, naar het zuiden gegaan. En die weer wat ouder en die komen weer om. Wat je dan zeggen? Die komen net aan de beurt. Dat kan je niet doen. Kan je toch niet doen. Nee, dus je zegt geen eigen varang voor eigen inwoners. Nee. Net strikt. Maar er zijn een soort oren die zeggen van wol. Nou, Gerard ten Boom? ja, nou graag. Voor Cape-wenningen vind ik dat wel zeker wel belangrijk. Want het punt is een beetje, wat zul je nou? Mensen komen uit Westen, maar gaan prodeeld nemen ze mij. Cape hier een wenning. Vervolgens wordt de wenning aanbieden als recreatiewenning. En is er niet eens een investeringsobject. Nou, dat moet je Volgens natuurlijk... mij is dat een hele orenvraag. Volgens mij, ik heb Nou. al een gewoon partijen gehad en dat vinden wij. Wij moeten net naar de tweede wenningen ta. Ik bedoel, als wij daar een stop op zetten, kennen heel graag. Maar dat is voor mij wel echt een orenvraag. Nou ja, maar ik jou het alleen maar aan dat het wel gebeurt. En dus dan kan ik gewoon zeggen van, hé, in dat geval jou wel ouder voorrang aan een eigen inwoner of een bewoner. Lucie Boelsma, daarmee eens? Ja, ik vind die termen, ik ben het er wel mee eens, dat vind ik een verschrikkelijke term. Dus ik denk dat de meest ik eventjes zoiets heb van, nou ja, daar ben we het net mee eens. Maar ik denk dat je wel gericht moet van, we hebben een heleboel jongeren, die komen hier net om bod. En ik denk, het is een solitaire vraag, maar we moeten hem in het geheel beschermen. En daarom komt denk ik de discussie van mijn buurman erbij. Als wij je zorgen dat het percentage inwoners van buiten onze gemeente enorm toeneemt. En dan heb ik het toen meestal uit het westen van het land. En dat die huizen net altijd bemenen worden. Dan denk ik dat we daar gericht naar schermen moeten. En dat het woningbouwprobleem, dat je dat net in lietse plukjes beschermen moet. Maar in het geheel. En dan is dit er een onderdeel van. En daar kun je dus wel, en dan hebben we het dan over die Cape-wenningen wel op sturen. Ik wil nog even reageren op de statushouders. Die ben koppel aan de gemeente. Dus dat ben dan inwoners van onze gemeente. En de zelfwoon. Wil je nog een oor hierop reageren op eigen burgers eerst? Ja. Jawel. Ja. Wij hebben het onvalsplan Wijnjen ontwikkeld. En daar stiert ik een stuk in van dat de gemeente de groen beschikbaar stelt. En dat er bijvoorbeeld Lietse huisjes op kennen. En het zou wel te gek wezen als wij als gemeente subsidie houden of groen beschikbaar stellen. En dat dus eigen jongeren de wijnen willen. Dat we al die huizen verkeepje of verhieren aan mensen uit de Ranenstad. Dus daar ben wij van, dan gunnen wij onze eigen jongeren die wenning. reageren. Meneer de Wolf. Eerst op de eerste vraag van we moeten Sjen inderdaad, wat Lucien Boelsma zei, het is met een onderdeel wijs van wat kennen wij wel als gemeente en wat kennen we net voor onze eigen jongeren. Daar moeten we absoluut naar Sjen en daar moet het een onderdeel in wijzen. Maar op het onvolsplan van de FNP heb ik wel een vraag van, voor mij halen jullie ook weer de oude premiewenningen van stal en dat wij betalen terug het Riek. En nou heb je jou toe dat je onvolsplan betalen met weer terug de gemeente. Hoe wil je dat doen? Nee, het onvalsplan hoeft net betalen worden door de gemeente. De gemeente die stelt zijn groen beschikbaar. Die groen moet toch ik betalen worden? Ja, maar de jongeren hoe net dadelijk de groen te keerpjen, die kennen dat in fases keerpje van de gemeente. En de gemeente die hoeft echt net die huizen te betalen, want er zijn genoeg bedroegen die daar een huis op zetten willen, zowel Cape als hier. En dat zijn Lietse wenningen. Misschien moet je eens een keer verdiep daarin, dan begrijp je vast wat ik bedoel. Oké. Voor mij hebben we er heel goed in verdiept en ik vind het wel bijzonder, want daarom hebben we het net. Ik zou het FNP heeft jou erin om wat beursjes te van we met het wel betalen kennen. En nou zeggen ze dat het geen yield kost. Dus dat vind ik bijzonder. Voor mij moeten we gewoon oerl bouwen en dat willen van alle partijen hier en daar moeten we naar zien wat we doen kennen. Oké, Kees Kooltrop. Nou, en wat ik gewoon wel belangrijk is dat we zorgen naar de lege gebouwen. Want wij hebben een enorm soort lege gebouwen. En er is prachtige appartementen erin brengen. Want het hoeven het allemaal grote huizen te wezen. We hebben een soort alleenstaan die graag wat lietser wennen willen. Dus probeer ik creatief zelf de verantwoordelijkheid naar die tat te trekken. En net als gemeente alles maar bij de sociale huurwenning te lezen. Nee, we moeten het naar jezelf trekken. En gaan ik mee dingen die ondernemers of gewoon mensen die een huis hebben, om daar appartementen in te maken, werkt daar ik wel mooi. Sipje van Meer. Ja, ik denk ik vooral naar of alternatieve wenvormen niet mogelijk binnen. Dus meer generaties onder een dak of mantelzorgwenningen. Jou ik rondte voor oren alternatieven die ik weer terugstroom De ChristenUnie maakt het hem net nogal hard voor, hè? Van krasse knarrenhofjes, heb ik begrepen. Nou ja, onder andere, ja, ben dat natuurlijk woonvormen. Ja. We hebben naar Tammerde, we hebben al zo'n plan in de Nijbouwweek in Lemmer.
Nou, dat ben van die woonvormen, die staan wij wel voor, ja. Dat een beetje om elkaar denken en op elkaar letten. Oké, gaan we naar de kuur van GroenLinks. Ja, ik moet nog even reageren op dat eigen inwonersverhaal. Want dat klinkt inderdaad een beetje raar, dat kan ik wil niet vinden. Maar er is volgens mij een hele grote groep die wij Oede Holles joggen, namelijk net starters, maar mensen die hier al ben je, die bijvoorbeeld uit elkaar gaan en elk uitzonderlijk het huis niet meer betalen kennen. En wie wil ben hebben op squallen in een van hun dwarpen. En dan is er een binding met het dwarp, er is een noodzaak om de wenjen te blowen. Zo'n heid of zo'n mem zit misschien wel bij plaatselijk belang, doet een soort op die squallen. Zulke mensen die hebben natuurlijk rug op voorrang wat zij in het dwarp wenjen blowen willen, want daar hebben alle wat aan. Dus dat is volgens mij ook een groep die we daar zeker in meenemen. Oké, even heel kwart nog. Nou ja, het gaat door regie. En wij hebben als CDA van de met Eiken bij de gemeente komen die al die initiatieven, want het is legio initiatieven, coördineert en verder brengt. Dat is inmiddels slagen en daardoor kun je makkelijker die projecten realiseren. Al die ideeën die hier op tafel komen, die kunnen verder gebracht worden. Ja, heel kwart. Wij ben ik wel... ik zie wat kan naar mijn keuren. Ik zou dat meest niet maar niet in. Waarom zullen we net bijvoorbeeld campings op dit moment gedogen litten kennen en ze zeggen van nou, de die mensen die daar een plakje vinden kennen, daar eerst wen je. Want dan heeft in ieder geval een plak, dan heeft in ieder geval een onderkom en dan kennen we daar zodra we naar je wenningen binnen, dat ze weer trooststromen kennen. Nou, dat gebeurt ik nou al, hè? Maar dat is natuurlijk net een lange termijn oplossing. En dat troostremen, dat wordt het heel lang. Want bij meer families onder één dak wonen, dat klinkt heel mooi. En als dat betaling is, is het ook heel mooi. Maar als het in een sociale hierwenning bijvoorbeeld, daar wennet die mem en daar is dan bij wenje, maar die ben, dan wordt die mem kwaad op haar uitkering of op haar AOW. Of er binnen allerlei beheiningen aan. Als het net heel breed is, als dat met twee gezinnen in een huis kiest, dan is dat dan net zo makkelijk. Oké, ik neem de reservisten van de NCPM, want jullie hebben de vinger al even omheen. Ja, nou, als de regeringspolitiek net verandert en de liberalisering van de woningmarkt net stopt, waar een groot deel van de partijen die hier zitten ik verantwoordelijk voor ben, dan kan de gemeente net zo volgen. Maar alles wat de gemeente dwang, moeten ze dwangseizoen bijvoorbeeld huizen opkepen kennen van de woningbouwverenigingen, die ze verkepen moeten. En dan, in elk geval zorgen we ervoor dat de sociaal huurwoningbestand op peil bloeit. Of in elk geval net te vol achteruit gaat. We kunnen praten hier over van alles. We kunnen hoe lietse huisjes hebben. Wij hadden vroeger ook een lietse huisje in de bleek staan. Maar dat ding we heel wat oors mee. Maar laten we net een te grote broek aantrekken en denken dat de gemeente heel veel dwang kan. Die landelijke politiek, die met stapje aan liberalisering van de woningmarkt. Dan kan de gemeente letterlijk meer dwang. Ja, oké. Ik ga even naar Ivo de Wolf. Hij zei steeds maar bij de openingsronde dat de partij net verantwoordelijk is voor de crisis op de Joerdijstige woningmarkt. Hè? Dat wie jouw antwoord. Dus ik denk verst dat jou ook met een hele goede oplossing komen. Jo zijn ze krijgt van nou, bouwen. Dat is wat wij alle keer willen. Zeker. Hoeveel woningen moet de Frieske Markt dan eigenlijk bouwen de komende jaren per jaar? Nou ja, we hebben met deze coalitie hebben we een versnelling gemaakt. We bouwen hier altijd 100.000 per jaar structureel. En dat hebben we nu met deze coalitie naar 174 per jaar bij kregen. Terwijl er heel uit ons kunnen. Dat moeten we minstens trots zetten. Dus als het mij vraagt, dan hebben we 1200 woningen per jaar. En waar moeten die komen? Ja, als het mij vraagt, oude jaren hebben we vooral bouw bij de grote kernen. En ik wil, dat is het makkelijkst vanzelf. Dat is het makkelijkst natuurlijk. En daar zit ik dan heel soort nog wel in de pijplijn. Maar we moeten ook zien van wat voor vraag leeft er in de dorp. En we moeten meer bouwen. Maar Lietse initiatieven, ik bij alle dorpen. In Lietse kernen? Ja, want daar zit juist de leefbaarheid onder druk. En daar met een Sjem. Neem bijvoorbeeld Langwaard, zit een mooie nieuwe skallen. Maar er zit alweer maar tot leerlingenaantal. Stiet die skal onder druk. Maar dat past op een andere manier is bij de grote kernen. Maar dan heb je gewoon een steeds maar nieuwe wenweek wat je misschien de groen uitstampen. En bij Lietse kernen maar dat op een andere manier. Ja, daar zoekt misschien kennen maar in je strutten. En dan hebben we misschien over jouw wenningen of over wenningen. Maar dan hebben we toen Lietse plan dat met redelijk snel in te regelen was, liek het dus. Dat makkelijker dan een hele grote wenweek. Oké. Wat binnen de gedachten bij de andere partijen daarover? Nou, hoe wenningbouw en ik denk, als dat dwarshoest bijvoorbeeld op Langwaard, dan is het wel een hele uitdaging. Omdat het is natuurlijk heel rendabel voor investeerders om daar een huis op te kopen. Dus de toestand voor is al de verzwaring moeten dat is net bouwen voor dat hege segment. Volgens mij moeten we dat helemaal gewoon links lezen litten in onze gemeente om voor dat segment te bouwen. En dan moest je van hoe zwaar ik er nou voor dat de mensen die daar dan wenjen in, dat ik de mensen binnen die we daar hebben willen en dat er net andere mensen wenjen in en dat bijvoorbeeld verhieren als recreatiewenning, want dat gebeurt alsnog en daar hebben wij heel weinig tafelsjog op. Dus volgens mij moeten we daar volle bak. Zelfbewoonplicht kunnen we dat erop invieren. Ja, bijvoorbeeld. En wat houdt dat in? Nou, dat meest naar een huiskeepje dat ze er zelf heen gaan. Dus geen speculaties meer bij onroerend goed? Nee. Hier, nee. En dat met name in die kernen werd recreatie nogal is, zeg maar. Daar hebben we sowieso goed naar zingen. En daar hebben we als eerste
dat zelfbewoonplicht invoeringen. Oké, Sander de Ridder, wat ben je stil? Ja. Ja, nou ja, als ik zo luister naar het hele debat en we begonnen ergens met de vragen over die woningen, denk ik, we dwalen helemaal af naar een andere dimensie bijna. Hè. Oké, dan komt u even weer terug tot de kern. Nou ja, Zeg het eens. ik zit met NCPN erg op één lijn. Hè. Je zegt die liberalisering van die woningmarkt heeft een ontzettende impact op de gemeente zelf. Want daardoor ben je niet meer in staat om te bepalen hoeveel sociale huurwoningen er zijn. Dus daar hebben we ook een heel groot probleem, denk ik. Vooral bij de jongeren, die stromen toch niet gelijk in een duur koophuis. Die gaan eerst in een sociale huurwoning zitten, hè, denk ik. Nou, als Forum zou ik zeggen, zorg in ieder geval dat mensen die in die woningmarkt zitten een sociaal en economische binding hebben met de gemeente. En daar kun je dus een schaal van maken van, dan heb je een bepaald niveau dat je langer wacht of niet langer wacht, afhankelijk van de urgentie. Want ik kan me voorstellen dat als jij als jongere bij je ouders thuis woont, is dat niet leuk. Maar als je als vluchteling zit te wachten op een woning en niks hebt, is het ook niet leuk. Hè? Dus dan moet je gaan afwegen van, ga je misschien die schalen een beetje aanpassen. Maar zorg dat je als voorwaarde sociaal of economische binding meeneemt in bewoning. Dank u wel. Ik kan nog even niet in denken, dat is de Burgerpartij. Die had in haar partijprogramma staan verticaal bouwen. Ja. Wat heb Nou, je ja. al in gedachten? Steeds maar woontorens hier in de Frieske Marren? Met het net op droegen, maar even om een voorbeeld te nemen. Je kent ze van wij zetten, ik neem wat 400 hectare groening om woningen te bouwen te doen. Dan kun je ervoor kiezen om daar iedereen, ik neem wat 400 vierkante meter die aan en waar de wenning op komt. Maar dan kun je ze van nou, wist wat, we maken gewoon 2 flats van, ik neem wat 4 veeg. En 10 jaar lang, en dat doen we 2 keer, dan heeft iedereen dat zicht op dat landelijke, prachtige, uitzicht waar we nou ook naar jongen. Dat weet ik niet. Oké, we moeten die komen in Balk of in Sint-Niek? Nou ja, bij voorkeur het natuurlijk wel de dorpskern, maar eigenlijk vind ik wel... Wat zei je? Wijngeriep? Ja. Daar komt erbij. Ik vind wel, we moeten wel bouwen waar de vraag is. Oké. Goed, doe maar nog. Ja, nou, en we hier net kijken hoe die op de oplossingen van het. Volgens mij zijn er heel veel initiatieven voor jongeren die heel graag willen. Ja. En het gaat erom om te voorkomen dat er oren in de wenningen komen lid die dat initiatief nemen en creëren als gemeente. Nou, maar die coördinator die randvoorwaarden en een plaatje dat ze bouwen kunnen. En dat kan nou voor de korte termijn, dus dat binnen goedkopere huizen. Maar als gemeente mensen ik zeggen, en wat is er voor de langere termijn nodig? Dan is het even die opstappingen nou uithalen en dan voor de lange termijn verder zien. Want als nou alles samen volbouwt met grote flats, ja, dan zit dan ik 40 jaar naar te zien. Dus, nee, ja. Okay. De laatste vraag, steeds maar hoe dit onderwerp, wat ek te klein heeft mij de wenning maakt, in alle gedachten ek in de Frieske Marren, dat is de Lelylijn. Waar is voorstander van de Lelylijn? Iedereen. Nou. Elke niet. Waar zei het van nou eigenlijk wat die er net komen? Oké. Ja, ik vind dat hele lastige. Dat is een hele lastige vraag. Het kost een hele soort yield. Er is een x-bedrag is er voor gereserveerd, maar men weet al je wel dat bij zulke projecten dat verdubbelt of verdrijdubbelt altijd. En het feit dat er nog een deltaplan aanhing, maar al je wenningen, daar krijg je mij net warm voor. Oké, je maakt je verlet van nog extra wenningen. Wat steeds maar, hing het steeds maar nog wel van extra wenningen, maar net van extra bewoners. Nee, ik heb zakkrek al zo dat wij bouwen naar verlet, naar aard en schaal in elk dorp. Maar we hoeven je 44.000 wenningen voor de Ronenstad. Dat lijkt het mij net. Geeske Holtrop. Nou, wij hebben even uitzocht, maar het blijkt eigenlijk als ze de busverbindingen een beetje beter op elkaar afstemmen, dan blijken die busverbindingen naar Lelystad eigenlijk best wel heel goed te wezen. Wat onze grootste zorg leidt is dan wel dat het een enorm soort hectares kosten gaat qua ruimte. En dus wij zeggen ik nog net van nee, maar het heb ik duidelijk zien een oren kant in het geheel. Maar die busverbindingen eerst eens even goed op elkaar afstemmen. Ik denk dat we dan al een hele klapper maken zijn. Deze is tekst toch als lijst? Nou, ik denk dat de Lelylijn ook essentieel is om jeugd hier te laten blijven wonen. Want ze gaan vaak op kamers vanwege de onmogelijke busverbindingen, laat staan treinverbindingen. Ik bedoel, de laatste keer was er iemand die zei ik ben 3 uur onderweg naar school en 3 uur onderweg naar huis. Dus een bijbaan zit er ook niet in. Dus ja, wil je jongeren aan je gemeente binden, wat een prachtige gemeente is, dan zouden we het reizen voor een studie ook mogelijk moeten maken. En ik denk dat die Lelylijn daar een positieve bijdrage aan levert. Dat jongeren thuis kunnen blijven wonen, kunnen studeren en dan hopelijk na hun studie ook
in onze gemeente gaan werken en wonen. Ja, dank u wel. We sluiten dit onderdeel af. We gaan naar het volgende kleine debat met 4 partijen. En die 4 partijen, dat binnen de Partij van de Arbeid, Kleurrijk, Frieske Marren, de VVD en GroenLinks. En ik zou ze vreetje willen hier steen te gaan. Dadelijk lezen wij wederom 2 stellingen om je voor. Maar eerst krijg je alle 4 de gelegenheid om in 20 seconden kenbaar te maken wat jouw partij de komende 4 hier voor de kiezer en de bevolking bereiken wil. En de klok telt weer af van 20 naar 0 seconden. De gonger is, dan is de tijd voorbij. Eerst is hier Sippie van der Meer van de Partij van de Arbeid. De Kamer is voor jou. Het wolwezen van uw inwoners, dat stiert voor u voorop bij de keuzes die wij maken. De kloof tussen Erum en Riek wordt grutter, ik in de Frieske Marren en dat stekt u. Het mij van u, wat u betreft, nooit zou wezen dat het gebrek aan jilte de reden is voor BN om net Maidwan te kennen, ons sport of cultuur. Dank u wel. Mooi binnen de 20 seconden. Geeske Holtrop van Kleurrijk, Frieske Marren. Dankjewel. Diego. Wij zijn een bondgenootschap omgegaan met de Boerenburgerpartij. Wat voor ons het allerbelangrijkste is dat iedereen erbij is en dat we vertrouwen hebben moeten in mogelijkheden. Er binnen vaak een soort mogelijkheden, maar ze moeten grepen worden door de gemeente. Dank u wel, Geeske Holtrop. Ja, ja, keurig. Keurig. Ivo de Wolf, VVD. Zeker. Het gaat gelukkig een heel stuk goed in de Frieske Marren. Maar het kan natuurlijk altijd beter. Wat ik krijg al zei, wij willen graag bouwen in al uw dorpen. Maar ik heb een hele concrete dingen. We hebben ouder hier een soort van broersplek op een jouwer. Wij willen graag bij het Haske op een jouwer. Daarnaast willen wij naar het centrum van Lemmersjen. Dat kan opgewaardeerd worden. Ballen krijgt een nieuw verenigingsgebouw. En wij willen graag dat jou je afval de hele sneeuw kwijt kennen. En last but not least, Anne Kuur van GroenLinks. Ja, wij door het te kiezen en wij door het te kiezen van vernijing. Wij willen geen afhankelijkheidsrelaties tussen gemeensken en de oerhiet. Dus wij willen experimenteren met een basisinkomen door de bijstandsregels te versoepelen. Daarnaast willen wij opkomen voor de natuur en het open landschap en meer dan als we dat nou doen. De provincie doet het nou en wij kennen het beter. Mooi, dank u wel, Anne Kuur van GroenLinks. Dan is hier de eerste stelling van Jim Fjouweren en die is als volgt. De Frieske Marren staat open voor gaswinning uit kleine velden. De Frieske Marren staat open voor gaswinning uit kleine velden. Helemaal actueel noten we van Poetins gasoormatten. En die energietransitie steeds maar zo'n groot taai probleem is dat dat nog wel wat wordt. Hè? Voordat we, en ook dat de grazers onjoen hebben, van dat zijn meerderheid wil willen dat er weer naar gas boord worden in Greensland. Dus om Jim de vraag. De Frieske Marren staat open voor gaswinning in kleine velden. Waar vindt dat eigenlijk wel mat? Nou, ik wil er wel mee beginnen. De wereld luidt er op het moment zo enorm oors voor. Maar de Oekraïne, wie hier dit verwachten, dat we nog een vijand hier die inderdaad nog oorlog voeren worden. Ja, we zouden toch gewoon ons verantwoordelijkheid nemen moeten en het onderzoeken gaan. Volop bezig met duurzaamheid, met verbeteringen en alle mogelijkheden die er maar binnen om minder energie op te wekken. Behalve, waar wij net voor, dat zit ik straks wel, maar we zouden gewoon bewegen moeten en we zouden beter zelfvoorzienend wezen moeten. Dus wij zeggen ik van ja, gaan wel in het onderzoek, dat wil helemaal net zeggen dat ze exporteerd worden moet, maar we zullen ook schouwen moeten, want we moeten onafhankelijker worden van het gas van... Ja, ik wil er wel op reageren. Ik weet net hokker Grazers jou interviewd hebben voor deze stelling, maar ik lood er niet van. Ik heb jarenlang in Slochten werken. Ik heb mijn eigen eigen wat een ellende als het ter opsmieten het. Er is net de verantwoordelijkheid genomen, toch zowel de regering als de bedrijven om dat goed op te lossen. Ik zou zeggen, stwat de Frieske Marren je net in. Je weet net wat de consequenties binnen en volgens mij ben ik orenwegen die wij hier bewandelen kennen. Saus. Volle meer inzetten op duurzame energie, maar net in die gasvelden. Oudbluwen. Ik wil je graag op reageren. Het is nou wel heel makkelijk is dat wij hier dat in de Frieske Marren doen moeten, maar moet ik het eerlijke verhaal je vertellen. Wij als gemeente mogen alleen nog maar het Riek adviseren over gaswinning. Het Riek giet je roer. Als die wol zei dat moet in de Frieske Marren, dan het enige wat wij als gemeentebestuur doen kennen is zorgen dat wij het aan de voorkant goed inregelen. Op dit moment speelt het om ons heen een heel soort. Wij krijgen het seismologisch onderzoek in onze gemeente. Eerst krijgen we uitvierd, dat konden we als gemeentebestuur net chin houden. Hebben we dat op het laatste moment chin proberen te houden. Van Vermillion bedoel je ook? Van Vermillion. Ja. Maar ik heb nog wel dat durft nog wel oorlieven dat ze de bodem hier in kaart hebben. Dus überhaupt komende tijd, dan kan je wel zeggen, maar met de hier naar Sjen. Maar zo makkelijk is dat net. Het regeer zei,
net op het land meer zien, maar meer op zee. Daar staan we om achter. Maar om nou hier in de Frieske Maren te zitten, heel makkelijk hier een put boren. Nee, bedankt. Maar ik er heel even op waar het mij om gaat is dat er onderzoeken woltrok in. Dat wil nog net zeggen dat er inderdaad gas hierbij hellen wordt. Maar we moeten dus net blind staren en we moeten gewoon ons verantwoordelijkheid nemen. We willen alle keer elektriciteit, we willen dit en dat. Ja, dan moet je op een gegeven moment, we kennen het altijd nee zeggen. Ja, ik denk dat het wel een makkelijke reflex is door gelijk wel naar het gas te zien. Iedereen is volgens mij hoe is dat die gaskraan in Rusland dat muteert. Dus zelfs de meesten in Grensland die zeggen dat. Ik al is het een risico voor hun. Meer net, maar het had nee, echt nou ja, geen het klinkt een brandstichting. beetje dat zijn hebben, maar gaskraan in Rusland. ik deel die twijfel, maar het wordt wel zijn dat meesten in Grens dat zeggen. Maar het is een hele automatische reflex, denk ik, omdat we zo insteld binnen op dat gas. Om gelijk te denken, we moeten gas door gas vervangen. En eigenlijk ben we gewoon al te laat, want we hier nou volle onafhankelijke wijze Want kennen. mevrouw Mercure, we binnen toch voorlopig nog wel afhankelijk van gas? Wij zijn in komende Nederland jaren. voor 15% afhankelijk van gas uit Rusland. De rest wordt al woon uit Orenveld in Nederland of Lietsevelden. En dat gebeurt ik op dit moment al. De vraag is natuurlijk, moet er nog meer uit die Lietse gasvelden woon worden? Nou, volgens mij, als de risico's kent, moeten we gewoon zeggen, nee, dat doen we net. Er zijn meer mogelijkheden en we kunnen echt wel wat meer ambitie tonen. Johan, misschien een jet van burgemeester Van der Swan. Hij is voorzitter van een club van gemeenten van Lietse gasvelden. Hij zei het is een heel broekbaar alternatief voor dat Russische gas. Ja, maar die zei dat dus heel makkelijk. En het is echt zonder risico, zei hij. Ten eerste is het net zonder risico, want we hebben het risico van bodemdaling, we hebben chemicaliën in de groen. Ten tweede is het, zoals de heer De Wolf zei, helemaal geen quick fix. Het is net zo dat als wij dat nou even onlezen, dat we dan van het hier der liters gas uit de groen hellen. Dus het is, ik denk, een wassen neus. Ja, ik sluit mij daarbij aan. Goed zijn. Oké, de standpunten binnen uitwisselen. Dat dacht Het is helder en duidelijk. We gaan naar de tweede stelling. En die is als volgt. De gemeente de Frieske Marren betrekt de inwoners onvoldoende in het democratisch proces naar besluitvorming. De gemeente de Frieske Marren betrekt inwoners onvoldoende in het democratisch proces naar besluitvorming. Waar is het eens met deze stelling? Ik vind dat het onvoldoende, dat ze onvoldoende doen voor de participatie. Oké, want? Ja. Nou, we hebben hele plan met participatie en dat burgers inspreken met je. Maar ja, eigenlijk rint dat net echt heel goed. Waar de burgers echt, of de inwoners echt belang bij hebben, dat is dat het college, dus de wethouders en de burgemeester, weer een spreekuren hebben. Eén keer of een spreekmoon. Eén keer in de week met de burgers samen hun takken kennen en hun verhaal vertellen kennen. Nou met dat maar moeilijke uitspraken. We jaren een soort dat de uitspraken, nou ja, of net heel moeilijk dienbaren kennen. Dus wij willen echt weer een spreekmoon voor alle inwoners die er zonder vooruitspraken maar heen gaan kennen om hun verhaal te vertellen. De drompel met leger, zei De ze drompel ook. met duidelijk Maar, leger, oké, want het is een probleem. VVD zit in het college. Ja. De drompel is te heeg, zei het. Ja, dat denk ik net eens. We hebben 50 dorpen in de Frieske Marren en we hebben overal keurig dorpcoördinatoren om juist die futten op de grond te hebben en dat die juist de wethouders en het college helemaal kunnen informeren. En op de stelling van, door wij onvoldoende, ik denk het net, wij hele goede stappen maken. We zijn ook hier van het insprek 4 minuten, hoe gaan we het peteren? Wij als RIE goed in gesprek gaan met onze inwoners. Daarnaast hebben we staan met een omgevingswet en een omgevingsvisie, daarin de gearworking tussen dus inwoners volle betere regelen wordt. Dus er wordt heel hard om werken. Er is een plan voor wisselwerk en participatie. Dus we binnen al hele goede stappen ontzetten. Het kan altijd beter, maar we binnen maar wij goede stappen zetten. Tuurlijk, doe maar. Nou, dat klinkt allemaal heel, maar waarom krijgen wij dan zo'n soort reacties in dat er net telefonisch contact opneemt? Want het giet ik zelf uit de dorpen jaren we dat wij. Dat ze bijna geen contact krijgen met de wethouder en met de burgemeester. We hebben het ik al een keer aangejoen, maar het is nog steeds net beter. En een burger moet gewoon erheen kennen, zonder uitspraak, gewoon zitten gaan Er kennen. zijn verschillende dingen, hè? Dat vind ik wel belangrijk om te zeggen. Want de stelling is, we loeken wij meestal genoeg bij het besluitvormingsproces. Dus dat dat vind is ik het van net. besluitvormingsproces van de RIE. En ik denk net dat meestal, als ze daarbij behelpen willen, op het spreekhoren van de wethouder te landen komen moeten. Maar die moeten weten wanneer wij iets besluiten, waar, hoe dat in zijn werk gaat en wanneer zij inspreken kennen. En Oké, reageer eens op die stelling dan. Van wat vinden jou? ik denk dat wij heel erg ons beste verdienen hebben, maar die nieuwe structuur, maar het betekent de meesten die er om mij doen, binnen tevreden hoor. Maar ik denk dat als het nou juist wat er op de meesten uitkomt, de klimaattransitie, al die dingen waar we het Joen ik al door hand hebben, dat het nooit genoeg is. Dus dat we daar
nou ja, woning terugontwikkelen moeten. En helemaal zien de kloof die er nou ontstaat, nou ja, in politiek bewustwording van mensen, meningen van mensen, is het wel mooi om mensen, nou ja, meer te bieden aan die lokale politiek. Terug bijvoorbeeld een burgerraad of je moet constant innoveren blowen, denk ik, op dit onderwerp. Maar we doen het goed. Sippie van de meeste zit hier te Ja, ik popelen. wil graag wat u Kom maar. zeggen. Nou, Diego. onderzoek wijst uit dat de meeste mensen willen net participeren in de meeste besluitvormingszaken. Uit zijn de zaken dat zij hun echt belutsen bij vielen. Dat is vaak ofwel dicht bij hun in de buurt of bij gelijk een vereniging. Dat zij lid van binnen het wat mij te krijgen had. Dus daar moet je nevens mij op investeren. Zorg je ervoor dat je naar de mensen taggen op het moment dat het in hun achtertuin daadwerkelijk plak vindt. Dus net uit nu heel gemeentehuis wat mij betreft, erhinnen altijd het dat docht. En ik respecteer dat op een heel soort dossiers, dat wij de begrutting bespreken, dat een heel soort mensen denken, daar heb ik rietsleden van kiezen. Nou, dat mag ik. Je hoeft net op alles te participeren als je er geen verlet van hebt. En dat moet samen niet onder de omgevingstafel, maar een omgevingswet moet het automatisch al. Wij als gemeente en de initiatiefnemers van plan. Dus dit moet al ingeregeld worden. Okay. Maar de gewone burger die gewoon problemen heeft, of gewoon praten wil met de wethouders en met de burgemeester, die moet de mogelijkheid, dat we vroeger ik altijd zei, ze kon samen een bepaalde man naar het gemeentehuis te gaan. Laagdrempelig, geen ambtenaren erbij, maar het individuele gesprek naar de bestuurders staan. Had Geeske Holtrop net het punt? Nou, ik ben wel benieuwd wat mevrouw Holtrop vindt van de stelling. Die gaat door dat besluit van. Ja, nee, maar want dat heb ik nou helemaal nog niet yet. Nee, ik vreeg Ja, nee, daar ben ik echt wel benieuwd naar. Want wij hebben daar al heel zinnige dingen over. Dat doen we aanzien. Maar Ik ik vind dat- vreeg eerst van of zij een punt had, ja of nee. Ik heb, we hebben maar eens aan zijn dat bijvoorbeeld de communicatie in het gemeentehuis ik altijd om verbetering thuis. Ik al doe wel heel Maar erg zij zei best. van En eigenlijk dat de daarin- burgers rechtstreeks naar de wethouders te stappen kunnen om mij een bestuurder in gesprek te geven. Ja, maar ja, dat zei Hier zij. morgen in de week en dat is helemaal net zo'n probleem om dat te organiseren. En er hoeft net altijd bij de wethouder of de burgemeester Het is een helder. ambtenaar. Nee, Het is helder, de vraag, helder. het is Ja. de vraag of dat echt dat probleem oplost. Joost Verzees dus eigenlijk nee, dat hoeft net. Sippie van der Meer. Nou, ik kan me net voorstellen dat de wethouder er net voor iemand stiert, eerlijk zijn. Dus nevens mij kunnen we die vragen gewoon stellen en verwacht ik dat er ja op zijn wordt. Want ik denk dat het altijd goed is om in contact te wezen met je inwoners. Rechtstreeks met de bestuurder. Oh, mij hoor, ja. Als de wethouder een man oer heeft in de agenda, dan moeten we het inregelen. Maar dan moeten we ook naar de wethouders gaan als ze die rond überhaupt Nou ja, hebben. dit ken ik Oké. keuzes maatje daarin, Ivo. Dat is weer, maar ik ken dus wethouders en ik weet hoe druk het is en hoe Zeker. het dat die werkje om uw gemeente te besturen. Ja. Dan om samen te zitten, we regelen even een man in. Dat is wel een heel soort Maar regel. Maar bezocht misschien dat een oeren. überhaupt dan breder, hè? Want daar ben ik mee. Dan ken ik- dan Er is mevrouw die de Buur. drempeltjes te heet. Nee, Die ja. willen helemaal niet naar de wethouder. Die willen gewoon even met je praten. Maar die denken, ja, ho, even, ik ga net naar die wethouder. Nee, Ja. nee. Dus het is net voor iedereen een oplossing. Nee, Dat kan klopt. nooit, hè? Nou moet je nog even op een stelling reageren van Anne Mercure. En dat is eigenlijk, was we nog even ja, wat, En dat niks, hè? Het is in het heetst van de strijd. hè? inderdaad. Ja, de gemeente Frieske Markt betrekt inwoners onvoldoende in het democratisch proces naar besluit. Ja, daar ben ik Horen het. partijen steeds van, we doggen er al een hele soort om. Ja, maar ik vind het dus net voldoende. Oké. Nee, want dacht wat net. dat betreft denk ik dat Sippie van de Partij van Elk gewoon een goed antwoord op jongen heeft, want daar ben ik het maar eens. Dank u wel. Je mij weer omgaan naar de listloekers. Ik stem voor duurzame energie. En jij? Waar stem jij voor? Ja, dan binnen er vragen van kiezers. Heb je nou thuis een vraag? Stel hem dan via de chat in de stream. Je kom je binnen en dan lezen we ze dadelijk mogelijk aan de listloekers voor. Heb je hier een vraag in de cel, dan kun je hem ook stellen. Ga even staan en dan komt iemand met de microfoon bij je. In de onrin bij dit debat zijn er ook al een aantal burgers die vragen onmeld hebben. En eentje daarvan is de heer Schreur. Meneer Schreur, waar ben je? Ja, die maar even staan. Ja. Jouw vraag dat gaat over een onderwerp dat nou heel wat speelt in de Frieske Marren, over het naar je broersplak. Dat klopt, ja. Ja. Ik ben Jelle Schreur en ik ben hier van de vele verontruste bewoners van Groen om de Sporthal. De gemeente wil op dit plak een nieuwe beroepslocatie realiseren. En wij vragen zo is het creëren van een beroepsplak midden in een drukke woonwijk een goede locatie. Er zijn te weinig vierkante meters beschikbaar op deze locatie, dus een uitbreiding is noodzakelijk. Maar welke kant uit? En de locatie komt midden in de woonwijk tussen twee steeds groter wordende scholen en een kinderopvanglocatie. En aan het zeer drukke doorgaande weg. Er is nu al heel veel overlast van verkeer, parkeren, geluid en hangjongeren. En dat zal natuurlijk vele malen erger worden.
Wij vragen daarom ook specifiek graag aan het CDA, GroenLinks en D66 om hun standpunten duidelijk te maken. En daarna mag natuurlijk de rest ook allemaal een standpunt maken. En wij hopen als bewoners dat de gemeente niet eens een keer niet aan het geld denkt, maar ook een keer aan het woongenot van de bewoners die daar wonen. Oké. Dank u wel. Dank u wel, meneer Screur. Jouw vraag concreet is van dat broersplak Martin net in de stuit. Dat past er gewoon net. D66, Annemiek Vonk. Ja, goede vraag. Ik had eigenlijk ook liever een andere locatie gehad. Maar ik denk zelf, als we gaan kijken naar de locaties, heb je altijd voor- en tegenstanders. En ik heb ook voorbeelden van locaties midden in centra gezien waar de buurt ook van zei, het kan niet, het bestaat niet. En toch als je het goed inregelt en nadenkt over het parkeren rondom scholen, maar ook dat het samen moet gaan. Want ik denk dat kunst en cultuur samen midden in de samenleving moet staan en niet onbereikbaar veraf. Dus ik denk wel dat je samen met de inwoners, samen met de omwonenden, moet gaan kijken naar het beste resultaat. En dat betekent niet dat we elkaar negeren, maar wel kijken van, hé, we hebben de wens om een mooi beroepsplak neer te zetten. En we hebben ook de wens om de omwonenden tevreden te houden. En als we daar met elkaar goed in gesprek over gaan, kijken naar goede voorbeelden uit grotere steden die het ook voor elkaar krijgen. Mevrouw Vonk, dus is eigenlijk met z'n volle worden van de broersplak Martin gewoon in de Zuid. Nou, ik had eigenlijk een andere locatie, maar ja, dat is niet aan mij om nu dat even ergens anders neer te gooien. Maar, Oh, nou ja. nee. Zo is het dus. Wat is jouw locatie Nee, dan? Jouw favoriete locatie? Nou ja, goed, je hebt natuurlijk de favoriete locatie. Ik denk dat je moet gaan kijken waar je de meeste mensen kunt vinden. En of dat een locatie is in het centrum of net buiten Joure, maakt me niet zoveel uit. Als je maar goed bereikbaar Maar is. jou hebben we eigenlijk helemaal geen concrete Nou, locatie ik vind dat niet chic om hier te zeggen, omdat we ook in een proces zitten. Oké. Dat vind ik echt niet chic om dat nu hier aan plein publiek zo. Nee, maar de kiezer die had er natuurlijk wel behoefte aan. Het is nou het moment om onder kiezer kenbaar te maken hoe het jou steeds maar een bepaalde zaak Nou, ik vind en dit is wel een heel groot actueel thema in de Frieske Markt. Kijk, je kunt een luchtballon oplaten, dat wil ik best doen. Ik denk dat je een locatie in het centrum ook kan onderzoeken. Ik zeg niet dat het moet gaan gebeuren, maar dat we een andere locatie in het centrum van jou zeker goed kunnen onderzoeken. En waar is dat? En wat is dat dan in het centrum? Nou, hoe groot is het centrum van jou? Ja. Ja? Ja, zees het dus. En feitelijk, als je gaat kijken, de eerste voorkeur hebben we volgens mij uitgesproken. En als ik nu in mijn eentje hier een andere voorkeur moet gaan uitspreken, ja, dan zou ik kijken van hoe kun je hem mooi neerzetten in het centrum. En of het hartstikke een plek is, ja, volgens mij niet. Maar meneer De Wolf kan misschien mij nog overtuigen. Nee, oké, goed. Ik ga naar Annemiek Keur. Ik heb hier wel een grote lijn aansluiten bij mevrouw Vonk. Wij hebben namelijk om meer informatie gekregen. Ik vanwege die bezweren die er leefden. Dus we hebben als hele rie gekregen van, nou, jou is nog wat meer informatie over die locatie en hoe die locatie. De VVD die begon, jij er al over het hasken, toen er helemaal geen cijfers waren. Nou, kom eens maar die cijfers, wat kost het dat dan? Want je moet een afweging maken. Er zijn een paar dingen belangrijk. Dat is dat het bereikbaar is, dat het draagvlak is in de directe omjouwing. Ja. En een belangrijk punt daarin is, als het een beetje buiten het centrum doet, dat is natuurlijk wel, nou ja, noffelijk, want daar is misschien wat minder direct omwenden, het kniepert daar wat minder. Maar er zitten ook sociale voorzieningen komen er in dat broersplak. Dus dan moest ik voorstellen dat mensen vanuit de vlekken of zo, daar ik hinnen komen kennen als ze dat een keer willen. En dat het net te vier uit het centrum is. En dat zijn volgens mij dingen die wij al jaar afwagen moeten, het zien elkaar. En ik denk dat mevrouw Von Geliek het, wij kunnen je duidelijk maken, we hebben die afwaging op baseren, maar wij hebben de laatste cijfers en die hebben wij nog net. Dus het zou heel raar wezen om dan nou te roepen, wij willen per definitie dat in het hasken. Ja, nee, maar de heer Screur wil heel graag een antwoord. Is voor jou steeds maar, is voor jou, wat zegt jou? Nee, ik blijf even bij Annemiek Keur. Voor jou is de Stuit nog heel tijd een locatie wat steeds maar... Ja, zeker. Ja, onder voorwaarden natuurlijk dat dat parkeerprobleem oplost, dat dat maar de omwenden enigszins uitkomt. Maar dan kan het nooit iedereen nooit zien. Oké, hij wil graag van helder. Ja. Hij wil graag van het CDA een antwoord. Nou, het CDA heeft in de bestuursvorming rondom het beroepsplak helder ongeveer van de middelen die binnen er, maar de locatie dan net zeker. En daar is wordt nou een jongen van wat binnen de orenmogelijkheden. Die had ik ongeveer bijvoorbeeld bij Sportfun om een optie om beter te onderzoeken en duidelijker te wijzen. Nou, in kwarten kregen wij daar een uitsluitsel van. En moeten er jongen worden van wat de plussen en de minnen binnen. Maar die zwaar die de stuit uiteren had, ja, die is heel bot binnenkwam. En
Ik kan me er wel bij voorstellen, het is dan een drokke week natuurlijk. Alleen ik ben het wel maar mijn buurvrouwen succes is dat voordat ik hier een locatie neem, ik wel eventjes helder hebben wat de plussen en de min binnen. Dus dat ga ik je van de jongen net zeggen. Maar ik ga wel zeggen dat we de zorg van hem heel serieus nemen. Oké. Ja, maar dat is voor iedereen het dat zijn. Dus dat is volgens mij net een discussie, want het is weer hier aan tafel. Het iedereen zijn. Het yield is vastgesteld en de locatie, daar wordt nog helderder naar jongen. Oké, ik wil het hierbij letten, meneer Schreur. Jo, ik denk dat je net bij een tevreden gevoel naar huis kunnen, maar we hebben echt nog... Nee, waar heb ik nog oren vragen? We beginnen even via de Zoom naar mevrouw Zwerver. Mevrouw Zwerver, ben je daar? Nee, er is geen mevrouw Zwerver. Ja, ik ben er. Ja. Hallo. Goeiedag. Waar zit u op dit moment, mevrouw Zwerver? Ik zit thuis. Ja, en dat snap ik. In En waar is Jouweren. dat? Ik zit thuis, Waar is dat? thuis in Jouweren. Op een jouwer? Ja, op een Jouweren. Best. Jo, hebben we een vraag. Ja, ik doe het even in het Nederlands. Best. Maar mijn vraag, stelling sluit wel een beetje aan op het vorige onderwerp. En dat is namelijk dat juist in een tijd van verdeling kunst en cultuur mensen kan samenbrengen. En dat de gelden die voor kunst en cultuur beschikbaar zijn, juist met rechtstreeks samenspraak met de inwoners van onze mooie gemeente gedaan zou moeten worden. En zo hebben inwoners rechtstreeks inspraak op hun eigen omgeving. En wordt het ook iets van ons allemaal. En leren we elkaar ook eens een beetje op een andere manier kennen. En daarnaast ook vind ik dat op die manier inzetten, juist de lokale economie die wel een beetje ondersteuning kan gebruiken, die ook krijgt op die manier. Ja. Wat is uw vraag? Nou, ik vind eigenlijk de vraag wel, wat gaan onze partijen doen aan het samenbrengen van mensen door middel van kunst en cultuur? Oké. En alle 11 partijen niet. Aan wie wilt u die vraag specifiek richten? Wie maakt u heel nieuwsgierig? Naar wie bent u nieuwsgierig? Oh, nou zie ik mezelf alleen maar. Mevrouw Zwerver, we hebben niet de hele avond. Doe maar. Nee, want ik... Even kijken, mag ik even de... God. Ik maak wel even de keuze. Die meneer van, ja, is dat goed? Die meneer van de VVD. Ja. En Gerda. Ik weet de namen van de partijen momenteel. Ja, dat Gerda de niet Vries meer. van de FNP. Zullen we het daar eerst bij houden dan? Eerst Ivo de Wolf van de VVD. Ja. Op jouw eerste vraag, volgens mij willen alle partijen die hier zitten willen investeren in cultuur. Daarom hebben wij inderdaad dat wij het heel beschikbaar stellen voor een broersplak. Krijg worden de partijen net zoals wat voorkeurslocatie. De VVD het vooral wil zijn van wij willen dat heel graag bij het Haske. Wij denken dat dat het makkelijkste te realiseren is, het snelste te groen te krijgen is. Maar dat wij iets met cultuur willen, dat wil van mij iedereen. We hebben net van niks als gemeente zijn. We werken samen met die projectgroep vanuit Jouweren. Maar vanuit een heel soort vereniging, juist om samen dat broersplak en dat broersgevoel te krijgen. Dus dat we daar maar snel niets mee willen, lijkt het mij wel duidelijk. Dat wil ik op een bal in Balk. Daar ben ik bezig mee dat het Haske samen kan komen met naar je sporthal. Dat daar ook synergie ontstaat tussen cultuur en sport. Dus van mij willen we dat in de hele gemeente. Dat hebben we in Lemmerik maar de gevonden. Daar moeten we gewoon maar terug in. En op die manier willen we daarop terug investeren. Gerda de Vries van de FNP. Ja, hoi Theresa. Nou, zoals Ivo... Je kennen elkaar? Ja, wij kennen elkaar. Oké. Maar dat is op het zakelijk vlak is dat. Oké. Nee, Ivo zei kreeg ik al het broersplak en de FNP is ik voor het broersplak. Omdat er alles komt het gear, de cultuur, de fanfare, de toneelclub. Wij qua locatie binnen wij net voor locatie de stuit. Dat het absoluut ons voorkeur net. Wij zie ik het of bij het Haske of bij de evenementenhal. Maar wat ik wichtig is, dat de sport er ik bij komen kan. Dus want sport vinden wij ik heel wichtig, maar dan heeft echt inzoomt op de kunst en cultuur. En nou, daar is het broersplak is er natuurlijk het plak voor. En dan denken we aan een poppodium.
Dat vind ik belangrijk, dat jeugd zich een beetje ontjan kan en even muziekmaatje kan. Maar die hebben wel een podium nodig om te filmen van wat is een podium. Oké. De Silde Heer Skreubel liet me wijzen met een poppodium. Ja, maar dat is net bij de stuit. Oké. Nee, absoluut Oké, net. oké. Dat heeft uw voorkeur absoluut net. Mooi, oké. Goed. Ik ga even naar... ik ben nog meer vragen hier in de cel. Mag ik nog een kleine aanvulling doen? Hier vanuit Zoom? Nou, heel kort en dan rond ik het af. Ja, want het gaat niet alleen maar, zeg maar om de locatie waarop het staat, maar ook bijvoorbeeld dat in het verleden, en dan moet ik het even politiek correct zeggen, er ineens kunstwerken in onze gemeente waren die een aantal tonnen gekocht hebben, waar burgers helemaal geen zeggenschap over gehad hebben en er wel mee opgezadeld werden. Dat klinkt heel onaardig en zo bedoel ik het niet, maar het is ook mooi dat zulke kunstobjecten die een omgeving kunnen vermooien, maar ook verbroederen, ook samen met inwoners gedaan kunnen worden. Oké, mooi. Dank u wel, mevrouw Zwerver. Een hele goede avond verder. Ja, ik ga nu... Doe maar. Mening? Ja. Even uw naam. Boukje Mierema. Boukje Mierema. Fameus. Het ministerie is de wanden met een nieuwe bouwgroenstoffen plan te maken van de IJsselmaar. En er komt ook een plan meer bij te zien, waarin ze dus zien wel alle doelen die ze bij de IJsselmaar hebben, hoe stemmen we dat op elkaar af. En nou zeggen ze erbij, ja, we moeten per jaar 100.000 wenden bouwen, dat hebben ze aangepraat en daar hebben we dus een soort bouwgroenstoffen voor nodig. En zolang wij nou net circulair bouwen kunnen, hebben we dus zon en grind en dat soort dingen nodig. Dat zit in IJsselmaar. En nou denk ik zomaar dat het misschien zo is dat zij dan wat meer vrijheid hebben willen als die ze nou hebben. En dat ze dus misschien die rode zone die er nou luidt, wat jij ervan onderzocht is, dat is de zone, wat alle vogels die we beschermen willen, die daar juist geschikt voor is, dat ze die lietser maken willen. Dat denk ik zomaar. En dan wil ik graag eigenlijk weten van CDA en VVD, zo'n zij dat goed vinden. Dat die zone lietser wordt. Dat die rode zone inperkt wordt om meer huizen bouwen. Oké, Ivo de Wolf van de VVD. Nou ja, voor mij wat er in de vraag opvregen wordt, voor mij is het regeerder daar ook mee bezig en Rijkswaterstaat. En daar moeten we eerst uitwachten, want wij komen die maar wel waarom. En dan kunnen wij, als iemand het eerste plan komt, kunnen we daar als gemeente een zienswijze op onderdragen. Maar om nou voor u te herinneren op te zeggen van, er komt al net een grenscorrectie, dan wil ik hem eerst zwart op papier zien, voordat ik daar iets van ga vinden. Hoe we daar als gemeentebestuur op reageren moeten. Ik kan nou wel zeggen van, ja, hij verschoot, maar dat weet ik net. Als zij beginnen aan dat beheerplan wat er nou lijkt, dat ze daarom beginnen te scotten, zullen we maar zeggen, dat doen ze net omdat ze meer natuurgebieden daar valkbaar krijgen willen. Dus je ziet aankomen dat ze aan dat rede gebied beginnen. En dan zul je, ik ga altijd leerd van je moet onder het begin van de besluitvorming zitten en net op het eind. Dat je probeert willen om nog wat invloed uit te oefenen. Oké, dat is helder. Beginnen we naar Lucien Boelsma van het CDA. Ja, ik denk dat je dat laatste, dat het belangrijk is dat er aandacht voor is, als er ontwikkelingen binnen. Maar ik denk dat ik wel onstuurd keer bij de heer De Wolf dat er op dit stadium bij u niks bekend is. Het is wel goed uit onthangig maatje. En als er dan een vraag bij u komt als gemeentebestuur, dan moeten we daar op dat moment naar chef van wat budget dat, wat budget dat voor de natuur en daar dan op reageren. Okay. Want dat is, voor mij is het nou even, ja, het wordt je nou op tafel gebracht, maar ik denk dat dat wel van belang is om, nou ja, dan echt de feitelijkheden te sharen wat er dan gebeurt. Ik lees dat in de Boukse krant. Ja. Dat er niks bij je bekend is, dat snap ik dus net. Hè? Nee, maar dat is wel zo. Mooi, helder. Ik geef Geert de Boon, die wordt nog hierop reageren. Wij hebben het heel duidelijk in onze verkiezingspunten staan van wij zijn absoluut geen op welke samenwerking dan ik. Pak maar op, ga maar naar de Noordzee en geen termen ophalen. En dat we dan toch gas boren moeten, nou, dan moet ik groepen worden en dan pakken ze daar dan 12 vliegen in een klapzoek zitten. Maar inderdaad, ik moet wel eerlijk wijzen, er is niks bekend bij de gemeente, officieel, hoe die plan en om daar dan direct wat van te vinden. Ja. Nou ja, je weet hoe wij erin staan, maar dat wil niet zeggen dat je direct invloed hebt op de oerhiet. Ik wil het hierbij litten, mevrouw Miedema. Ja, dank u wel.
Wij debatteren met alle listkloekers over het sociaal beleid van de Frieske Maarn. Jouw partijen krijgen eerst exclusief de ronde daar in 20 seconden haar een standpunt voor het voortjacht te brengen. En dat binnen de burgerpartij van Gerard ten Boom, zo nu hier naar voren komen willen ten Boom. Dat is de VVD, Ivo de Wolf, de NCPN, Reense Visser en de ChristenUnie, Sietse Hoofdrop. En ik liet de stelling even in. En ontsluitend kunnen je hem alle keren eerst exclusief 20 seconden reageren. Ja, de Taslagenaffaire, het liep dat toch de Taslagenaffaire, er wordt een orenwien waait nou terug het land. De oerhiet had de burgers en dan met name de kwetsbare groepen te hut ompakt. Zij is nou een beetje eigenlijk toch wel de publieke opinie. De oerhiet zo juist meer een schild wijzen maken van die jongen die het moeilijk had en net zo goed mij komen kennen. Maar in de Frieske Maarn speelt dit probleem niet zo. Als het gaat om sociaal beleid, en dan komt de stelling, dan denkt de gemeente juist heel goed om haar inwoners. Als het gaat om het sociaal beleid, dan denkt de gemeente heel goed om haar inwoners. Ik zoek graag eerst Gerard ten Boom van de Burgerpartij, 20 seconden, de leeg niet te worden. Je weet wel wie je kiezen. Ja. Nou, daar zijn wij het totaal niet mee eens. De gemeente moet juist nog vol en beter om haar inwoners te denken. Als we zeggen hoe ambtenaren, of in ieder geval klachten, dus brieken hoe ambtenaren, hoe mensen zich behandelen vielen, dan is er wel degelijk een ruimte voor verbetering. Nou ja, ik denk dat mijn buurman het aan zijn baan gaat. Dat weer. Dank u wel. Dank u wel, Gerard ten Boom. We beginnen met de VVD, Ivo de Wolf. 20 seconden meer voor jou. Dankjewel. Er gaat gelukkig een heel stuk goed in deze gemeente, maar het kan natuurlijk altijd beter. Wat de heer Ten Boom al zei, het is communicatie, conflictvoorkoming en dus gewerken. Het kan altijd beter. Iedereen kan in de eermoede komen. We moeten inderdaad verzorgen dat het net niemand een nummer wordt en dat we de meestelijke maat in deze gemeente houden. Dank u wel, Ivo de Wolf voor de VVD. Je bent al een mooi kwarte bestek. Dan gaan we nu naar de NCPN, Reense Visser. Ik denk dat het heel goed is dat we jou krijgen voor dit debat vregen, of net? Voor dit onderwerp. Best, oké. Je bent in jouw 20 seconden, Visser. Nou ja, lekker Sas is, het is net een toeslagenaffaire, het is een toeslagenschandaal. En de gemeente, of die Wolf, net goed voor zijn inwoners is. Je kan samen per inwoners opnemen, werd de gemeente heel goed voor wie. Maar de gemeente is helemaal net goed voor mensen die van de gemeente financieel afhankelijk zijn. Die worden Hier in de Frieske Maarn ben je al van bedenken. Ja, als men me net gelooft, dan stelt me vragen en ik kan het lezen. Oké, dank u wel. Reense Visser en dan de ChristenUnie Sietse Hoofdrop. Dank u wel. Ik denk dat er binnen het sociaal domein een heel soort goed gaat. Hier en daar incidenteel gaan er natuurlijk dingen fout. Daar moet aan werken worden. Ik vind dat de gemeente wel wat meer dwang kan aan jarmoederbestrijding. Zo het basisinkomen wel een item wijzen wat we hier in onze gemeente ook dwang kennen. Wij werden plakdemmetjes geworden, listkloeken, en dan praten we met alle partijen verder over dit onderwerp. Waar wil reageren van de partijen als eerste? Anne Kuur, hier links. Ja, ik denk dat wat de vorige gesprekken zijn alle wel een beetje weer is. En ik denk dat we nou heel erg ons best doen om een goed te wijzen voor de inwoners. Maar dat bijvoorbeeld de participatiewet in de basis is die verhouding gewoon heel erg fout tussen de gemeente en de inwoner die afhankelijk is van die gemeente. En die in de bewijslast wordt helemaal bij die inwonerlijnen die met dit zijn litten en dat zijn litten. Voordat die een inkomen krijgen van de gemeente. En als het nu zitten we iedereen gewoon een inkomen op een bestaansminimum, door we maar de AOW ik. En lid meestal het lekker zelf uitzieken. Een basisinkomen. Ja, uit onderzoek blijkt dat meestal het dan prima zelf uitzieken. Maar als gemeente ga je er naartoe natuurlijk net. Nee, maar je kan er wel maar experimenteren terug bijvoorbeeld de bijstandsregels te versoepelen. Dus zo'n je vaststander verwijzen als Ja, partij. zeker, Toch ja. mijn experiment hier aan de gang te gaan. Ja. Van de invoering van het basisinkomen. Sippie van de meer van de partij. Zoek ik voorwijzen maar even hoe ik het net doe. Wat een heel groot probleem is voor de gemeenten, is dat zij ik net gaan hoeveel geld zij ontvangen van het RIEK voor de taken in het sociaal domein. En ik reken het kabinet zwier om, omdat het nou op dat vlak eigenlijk de gemeente maar de rechts in de morgen aanzet. Het zijn iepen einderegelingen, dus je moet ze uitvieren. Dat gaat ten koste van andere dingen, zoals leefbaarheid, zoals verschennings wat elke niet samen de binnen erin kent, dorpshuizen. En dat maakt het probleem alleen nog maar groter. En daarin binnen wij volslijn afhankelijk van het Rijksregeer. Ja, en dat is wat mij betreft hier echt het allergrootste probleem. Oké.
fijn Nou, dat je dat alle gericht doet. Zo, Ja, dat vind ik op zich Kees vlak. Kooltrop? Ja, nou, zo, wat ik ze krekken, ik zei, en dat sorteer eigenlijk ik weg, van dus het binnen gewoon een soort mensen ontevreden. En dan ben ik heel soort tevreden. Maar daarom wil ik dat gesprek huren ik. Want we moeten vooral de burgemeester en de wethouders, die moeten altijd ruimte hebben om de inwoners te ontvangen. Want daar ligt de basis van de democratie. Oké. Ik wil even wat het over het sociaal domein en over het sociaal beleid, even hoe de schuldenproblematiek gaat. Er binnen natuurlijk burgers die diep in de schulden zitten en er binnen algemeen die zeggen, we moeten eigenlijk om die mensen te verlossen uit die situatie, moeten we eigenlijk die schulden van die burgers oernemen, zodat ze weer perspectief krijgen. Waar is daarvoor? Partij van de Arbeid, de Bietje, Het is maatwerk wat mij omgeeft. Hier links. Maatwerk. Ja. Reense Visser. Ik wil wel wat zeggen. Men heeft het al over preventie, om te voorkomen dat mensen in de schulden komen. Maar ik zou hier een heleboel voorbeelden aan kennen, waarop de gemeente omgeeft met inwoners, waardoor de mensen juist in de schulden komen kennen. Ik heb bijvoorbeeld het voorbeeld, en dat is goed ouder aan, daar ben ik 2 jaar mee bezig geweest, dat een eerlijk mens, die het echt opjong, dat men het 2 jaar lang treiterd heeft. Dat zie ik echt, ja, en ik ken het weer een meisje. Dat 2 keer daar de uitkering opschort, een keer de uitkering stopzetten. En uiteindelijk ben na 2 jaar een boete opleiding van €4.000. Ja. Uiteindelijk is het goed gekomen, omdat ik me ermee bemoeid heb. En als dat net gebeurt weer en het weer teruggaat, dat is een voorbeeld, ja? Dan hier die man of die vrouw zijn de schuld kwamen, hier heel verder leven aan het uitbetaling geweest. Ja. Dus Ja. daar moeten we eerst naar zien. Ja, En oké. verder Maar, ben ik- dit is net uniek in de Friese Marne, volgens mij, maar in al die gemeenten wie spelen deze cultuur, toch? Goed je dan om die en mij Uiteraard dat je mensen kan helpen om met de schulden te bloeien. En als die in de schulden komen, dan moet je ze helpen om er weer uit te komen. Dat is logisch. Gerard de Boom. Nou ja, een hele mooie, de heer Visser, ik weet dat hij gelijk heeft. Maar wij weten als jij als gemeente is de kostendelennorm bijvoorbeeld. Zodra je inwender of in een uitkering zit en je ben je weer ouder, die hebben nog geen burk, die hebben bijvoorbeeld hun squallen nog. Dan wordt degene die in de bijstand zit kwarten, omdat die zijn met ja, maar jouw zoon is nou volwassen, dus die moet nou mij betalen voor de huur. Nou, dat gaat in sommige gevallen hier dat helemaal niet op. Dat is hartstikke fout. Dan moeten we echt kritisch naar zijn dat we daar wat rommer of romhartiger in wijs kennen. De wet, dat is de wet. Hè. Nou, ik zoek Lucia krek Boelsma, onvullen. CDA. Nou ja, ik denk dat Anne Het CDA die zit natuurlijk al jaren en jaren in de Friese Marne onder de knoppen, draait hij. Ja. Hè? Dus wat Ja, zei het ze CDA. Draai je het. Ja. Ja. En Job, heb ik dit in portefeuille? Hè? Ja, ik ben nou hier als listloeker, hè, dus... Oké, dat dus is, ja, dat... je hoeft geen verantwoording Ja, dat uit te wil ik lezen. wel. Steeds Ja, maar van wel, je ja. beleid van Ja. of jou hier onder Ja. kiest. Dat viel jou net. Nou, dat vind ik als partij, want ik ben vanuit de partij heb ik dit te doen, maar ik sting nou voor nou ja, hoe je dat als CDA naar de Helder. tak komt joggen. Helder. En ik wil er wel iets van zeggen. Ik denk dat Anne Mercure het goede sketch heeft, heeft de kraaien maar de wet, daar moet je aan voldwan. En daarin zit wel een stukje rondte en dat pakt de Friese maar om te zien van wat kunnen we doen voor de inwoner. Als we het hebben over de schuldenproblematiek, dan is er ontzettend veel geïnvesteerd om te zien hoe kunnen we bijvoorbeeld bij woningbouwcorporaties en andere organisaties al heel betiert zien als iemand in de problemen zit. Daar hebben we als Friese Marne echt, we zijn denk ik een van de eerste mooie jaarmoeder schuldenbeleid, we hebben dat heel erg op instutsen. En binnen de mogelijkheden van de gemeente zie je we dus de ruimte. En bij Judy Kentering, ik die hier volgens mij vanuit de Partij van de Arbeid... Mevrouw Boelsma, ik onderbrek je even. Ja. Jo zit er heel bot in deze portefeuille. Ja. Jo zei ze eigenlijk het wat romhartiger. Ik denk dat er wel vanuit het regeer wat meer ruimte jong worden moet om te voorkomen dat maar wij wat- beslissingen nemen moeten die het Gerard ten Boom. voor de lange termijn leeftijd is. ja, Ja. Jo, met alle respect, je kent toch, ik gewoon als gemeentechef van, goh, dit is de wet, maar hoe kunnen wij daarmee omgaan? En ik vind dat onze Je vindt gemeente... eigenlijk dat mevrouw Boelsma heel wat verschoeld achter het Rieks. Nou, dat zie ik net zozeer, maar ik vind wel, je kan wel zeggen, nou, wat is de wet, hoe moet je het uitvoeren, prima. Maar hoe kan ik daarbij wel meester bloeien? En dat mis ik wel eens wat in uw Nou ja, ik ken het wel Oké. dat... Mevrouw dat- Boelsma, ja. dan is het misschien steeds van het mat wat romhartiger. Ja, Steeds nou ja. sociaal werk. Kun je Integreren. 3 punten nemen waarvan je zegt van op die terreinen zou ik wel romhartiger wijzen kunnen? Als het Ja, sociaal nou, beleid ik en wil wel een gemeente. voorbeeld nemen waarin we best wel romhartig binnen.
de budskippenaffaire heb ik mooi gekregen. Daarin hier onze gemeente hier al regelen dat het gewoon net aan de orde wie die vrijstelling wie al inregelen. Heel veel gemeenten hebben nou opeens dat inregelen terwijl wij dat altijd al hier. Er zijn heel veel maatwerktrajecten dat je echt zorgt van waar zitten de ruimtes, zodat die mensen helpen binnen voor de langere termijn. Dus er wordt heel veel ruimte gezocht. En die budskippenaffaire vind ik eigenlijk een heel mooi voorbeeld. De taslagen, nou wat Sanjo net affaire, maar een oorwoord. Schandaal. Alle mensen benaderen om te zien, kunnen je hem hulp gebruiken? Kunnen wij je hem helpen om hieruit te komen? Tuurlijk ben altijd verbeterpunten en ik zie ik altijd van, als partij moet je dat ik even verstehen en me aangrijpen. Maar er ben ik een heleboel punten die wij als gemeente echt ruimhartig oppakt hebben en ik de mogelijkheden kiezen hebben. Ik in de andere kant. Ziet ze Holtrop, ChristenUnie. Maar daarbij komt dat we daar altijd nou wel liedje stapjes in maatje kennen. Ja. We hebben het voorbeeld basisinkomen al gehad. We hebben inderdaad het voorbeeld door de schulden oornemen en persoonlijke begeleiding daarin. Het jeder in aanmerking komen voor de armoederegelingen. Ja, daar zullen wij als gemeente nog stapjes in maatje kennen om het aangenamer te maken voor de onderkant van onze samenleving. Zit ik dan maar. Oké. Daar wil ik ook graag breken. Hier wordt de Wolf. Nou, ik vond dat de heer Ten Boom heel makkelijk om de landelijke wetgeving heen stapt. En ik vind dat mevrouw Boelsma dat heel goed zei. We met gewoon een maatwerk zijn en we met de zorg dat we preventief zo vol mogelijk doorgaan wat we kennen. Maar dat de heer Holtrop hier zei van ja, we vier hebben een basisinkomen of daarmee experimenteren, dat giet mij 4. Dat is gewoon landelijk beleid. En daar gaan wij als gemeente naartoe. Maar meneer De Wolf, er zijn pilots die in gemeenten eruit werden en daar zou onze gemeente gewoon niet meedraaien. Ja, en in Scandinavië ben er ook al pilots om basisinkomen en daar is al op waar we omkomen. Dus dan kunnen we dat hele wielwerk eigen uitvinden. Ik weet je net die Scandinavië. Maar dat doet volgens mij net. Ze binnen daar vaak op waarom kwamen, omdat mensen het ondoorden, omdat ze dachten, ja, dat past net binnen de bestaande regeljouwing. En dat is nou, denk ik, de taak van de gemeentes, om dat uit te zieken en om die pilots te doen, om te zien of dat werkt. En dan onder het rieke te litten van, zo jongens, dit werkt in uw gemeente. Wij zijn de oren die het dichtst bij die mensen stiert. Wij hebben dien en wij zorgen dat het werkt en verhoren je nou eens de regels. FNP, Gerrit de Vries. Ja, nou, ik ken een hele mooie morgen, vooral met mevrouw van der Meer. We hebben een hele soort taken van het riek krijgen en dat hebben ze bij u zo uit het schat gooit, maar net maar de centen erbij die we nodig hebben. En qua schulden, daar ben ik een soort mensen die kennen er niet aan het dat ze in de schulden komen, want ik zorg mij angst en beven uit dat de mensen aasten in november, december hun eindhoudrekening van het gas krijgen. Ik denk dat we dan nog raar op de koffie komen en daar kennen de mensen niet aan de wand. Oké. Reservisten, ik vind dat Joost steeds maar het lijstje wordt hamaaien over dit. Nou ja, het gaat natuurlijk net alleen om de energieprijs, dat is erg genoeg, maar de budskippen werken al met jutter. Ja? En, maar even over het basisinkomen. Ik vind dat met heel makkelijk daarover praat. Ik vind toch het uitgangspunt altijd wijzen met dat mensen die kennen, ik werken met hen. Ja? En ik vind dat mensen niet werk krijgen kennen, dan moeten ze een uitkering hebben. Maar dat idee loslaten, dat je net hoeft te werken, dat vind ik een beetje toch wat raar idee. Ik ben wat huiverig voor de discussie over een basisinkomen. Okay. Ja, dan let je dus het principe los. Mooi. Zo'n basisinkomen. In feite. Dank u wel. We letten het je bij. Ik wil wel even horen dat zo'n basisinkomen, daar kan je net helemaal van roem komen. Dus dat is helemaal net een vrijbrief om bij dat te werken. Met z'n volle. Mooi, we sluiten dit af. We beginnen naar het volgende Lietse debat. Waar we nog een jelle uur dan sluiten we af. En dat derde Lietse debat, dat zal plak vinden tussen de NCPN, Reense Visser. Dus ik zou vregen wel om naar varen te komen. Annemieke Vonk van D66, Sander de Ridder van Forum voor Democratie. Ik dacht even dat jou haast wat in sleep sukkelden, meneer de Ridder. Ja, wel. Waar komt dat toch? Nou ja, we hebben natuurlijk de afgelopen 4 jaar niet hier meegewerkt aan het beleid. En er komen heel veel thema's op tafel die direct relateren aan wat het afgelopen 4 jaar wel of niet gelukt is. En dat is voor ons als Forum natuurlijk een beetje lastig op dit moment. Je moet er even inkomen. Natuurlijk heb ik er wel een mening over en die wou ik eigenlijk nu verkondigen. Dus vandaar dat ik wacht op dit moment. Mooi, oké. Want je krijgt alle 3 eerst 20 seconden de tijd om een eigen onderwerp voor het voortlucht te brengen. Daarmee ook beginnen, Sander de Ridder van Forum voor Democratie. Daar is de kiezer. Ja. Nou, wat Forum graag voor deze gemeente wil bereiken is dat we meer gaan naar een
echte open democratie waar we de burgers inspraak hebben in wat er gebeurt. En we horen eigenlijk afgelopen debatten steeds het verhaal van wij voeren alleen maar uit wat het Rijk ons vertelt. Hoe komt dat? Omdat we heel veel dingen centraliseren, liberaliseren, buiten onze invloed. Ja, nou u krijgt nog 10 seconden van mij. Buiten onze invloedssfeer brengen. En daarmee staan we eigenlijk ook altijd met vragen van burgers een beetje met een mond vol tanden. Dan moeten we steeds minder creëren eigenlijk. Dat is waar we voor gaan. Mooi, dank u wel. Reense Visser van de NCPN. Nou ja, we hebben een verkiezingsprogramma, ik denk dat het ongeveer 20 pagina's is. Maar ik wil het weer vetje samenvatten. Maar dit, mijn heel korte statement. Hard voor de mensen en hard tegen onrecht. Dat is het. Dank u wel, Reense Visser. Ja. Nee. Ja. Sorry. Annemiek Vonk van D66. Dankjewel. Nou, ik heb al veel gezegd. Ik denk dat het enige wat ik nog niet heb aangestipt is dat als wij plannen hebben om te bouwen of om van alles ook wat we bedenken, dat we wel in ogen moeten houden dat we de natuur blijven beschermen. Met de klimaatdoelen die we hebben, met wat we ook doen. De natuur moet niet ter discussie staan, want schade is onomkeerbaar. En ik denk dat we daar wel iets meer oog voor mogen hebben. Oké. Dan hebben we de eerste stelling voor deze drie partijen en die is als volgt. In de Frieske Marren moet een permanente vluchtelingenopvang worden gerealiseerd. In de Frieske Marren moet een permanent AZC vluchtelingenopvang worden gerealiseerd. Waar wil je erop reageren? Reense Visser. Nou ja, in het algemeen vind ik dus, jongen ik wat er al de laatste jaren in debat is, dat er dan op een gegeven moment AZC's wel leeg staan en dan weer open gaan en dan opeens zitten er weer plakte men. Ik ben er wel voor dat er in het land hier en daar op een aantal plakken permanent AZC's komen, grote AZC's. En dat moet het helemaal niet erg wezen dat er bijvoorbeeld eens een keer een paar honderd beiden leeg staan. Want dat kent over 3 of 4 weken weer heel anders wezen. Wat dat nou ik in uw gemeente moet, dat weet ik niet. Dat zou kennen, ja. Maar in het algemeen ben ik daarvoor. Oké, en waar zou dat dan komen, Marten? Er is nog hier in Balk. Dan moeten we daar opnieuw op praten. Maar dan moet de gemeente hier het eerst willen. Ja. Maar Jo wil het wel. Nee, maar de vraag moet altijd komen van het COA. Ja, maar Jo zegt, Jo bent er vaststander van. Dan zal ik daar proberen positief op te reageren. Ja, dan heb je ook gedachten bij het feit van werd het dan geschikt is. Het hangt er ik van nou hoe de mensen om jou daarvan vindt. Het kan zelfs zo wezen dat de omjouwing daar, dat er een heleboel mensen binnen die dus er veel op zin binnen. En dat zo'n NCPN op een gegeven moment zeggen kennen, het is net vertrouwd dat die mensen naar huis vastbaren. Oké. Zo nog kennen. Sanne de Ridder, Forum voor Democratie. Ja, wij zijn tegen een permanente opvang voor vluchtelingen. En dat is vanuit de simpele overtuiging dat vluchtelingen niet iets is wat permanent is. Nee, je zal altijd moeten vechten en strijden, geopolitiek, om te zorgen dat er geen oorlogen plaatsvinden. Maar de vluchtelingenstroom Dus is bijna wel, de vluchtelingenstroom is wel permanent. Nou ja, we hebben Syrië gehad, nu hebben we natuurlijk de Oekraïne, waarvan heel veel mensen opgevangen worden in de regio en een aantal komen door naar de andere delen van Europa. Maar je moet het niet institutionaliseren. Je moet niet zorgen dat je daar iets vast voor neerzet. Wat ik nu zie, ook in de ACC in Balk, zitten ook heel veel economische vluchtelingen die dan uitgeprocedeerd zijn en die blijven dan hangen in zo'n AZC. Ga daar nou eens aan werken. Zorg dat je de boel in beweging houdt en dan heb je ook weer ruimte om anderen op te vangen. Maar niet standaard en altijd. Annemiek Vonk, wil je reageren op Sanne de Ridder? Ja, ik denk dat uitgeprocedeerde economische asielzoekers niet in Balk zitten. Dat wil ik eerst even noemen. En allereerst hebben wij als fractie het hartverwarmend ervaren. Het draagvlak wat er in Balk bleek toen het AZC eigenlijk gesloten werd en eigenlijk de vraag weer kwam, kunnen we ook weer openen. Is Balk geschikt om permanent te maken? Nou ja, we hebben daar niet de faciliteiten helemaal op orde. We hebben dat ook niet toegezegd. Ik vind wel, we hebben gevraagd om tijdelijk, dus dat automatisch omzetten naar permanent. Nee, niet automatisch, nee. En we moeten inderdaad wachten op de vraag. En wat ik ook heel belangrijk vind is, niet alleen vluchtelingen, want die hebben in 2020 zijn er behoorlijk wat minder geweest. We zitten nu even in een periode waarin het stijgt. Ik herken het niet dat we ze hier nu massaal in de regio hebben. Dus ik denk dat meneer de Ridder van het Forum voor Democratie Nederland bedoelt. En aan de andere kant ben ik eigenlijk ook altijd wel fan van Robert ten Brink met All You Need Is Love. Want hartstochtelijke vluchtelingen zijn er ook. Die reizen ook de hele wereld door. En ja,
ook Nederlanders naar het buitenland en ook hier. Oké, mooi. We hebben ook nog zeg maar even een opmerking van een inwoner. Daar hebben we een filmpje van. En dat is mevrouw Van der Werf. En dan gaat het over dit onderwerp. Om humane opvang te kunnen bieden aan vluchtelingen in Nederland is het noodzakelijk dat er meer permanente AZC's bijkomen. Nou, ik ben voorstander van de vestiging van zo'n permanent AZC in onze gemeente. En daarbij vind ik het belangrijk dat dit toegankelijk is voor vluchtelingen van alle nationaliteiten. Dus niet alleen Oekraïners, want we zijn tenslotte allemaal gelijk. Nou, mijn vraag is dan ook, hoe staan partijen tegenover de vestiging van een permanent AZC in onze gemeente? En deze vraag stel ik graag aan het CDA, de FNP en de PvdA. Bedankt. Oké, dan geven we nog even naar die drie partijen daar. CDA. Als er behoefte is aan een permanente AZC, dan zal wij daar altijd een positief naar zien. Oké, dank u wel. FNP. Ja, als de vraag er komt, en die vraag die luidt er nou nog net, dan zullen wij op dat moment daar een oordeel over aan. Je bent een voorstander van een permanent AZC. Nee, als de vraag er luidt, dan willen wij dat natuurlijk positief beschermen. Maar ja, de vraag die luidt er net. Okay. Dus dan kan je er net een oordeel over aan. Nee, helder, dank u wel. Sippie van der Meer van de Partij van de Arbeid. Ja, wij vinden daar wel voor. Maar wij moeten zelfs wel zien, waar komt dat en onder wat voor omstandigheden. Maar dit soort zaken moet plak hebben. En ja, dat ken ik in de Frieske Marne. Oké, mooi, dank u wel. We beginnen uit de volgende stelling, de tweede van deze drie partijen. Toeristenbelasting wordt ingezet voor de toerist. Belasting wordt ook wel eens ergens anders voor gebruikt, voor andere leuke dingen in een gemeente. Maar deze stelling gaat er dus over dat de toeristenbelasting, alles wat die belasting opbrengt, moet ook ingezet worden voor de toerist en het toeristisch product. Als eerste een microfoon, D66. Nou, samen volgens mij met de FNP hebben we ons al eens een keer hard gemaakt om transparant te maken. Wat doen we dan specifiek met die toeristenbelasting? Want er zijn een aantal ondernemers echt wel behoorlijk bezig met het incasseren, innen en doorsluizen van die toeristenbelasting. En die zien daar niet direct altijd iets van terug, terwijl ze het wel opbrengen. En er zijn mensen bij die profiteren er wel van mee. Denk aan een zwembad of een restaurant van die toeristen. En die zijn eigenlijk verlost van de enorme administratie van die toeristenbelasting. En ik denk dat wij voor de ondernemers, en of als we het vragen, moeten we transparant zijn. En anders moeten we overwegen of we het vragen. Deze Visser. Nou ja, het is op dit moment zo dat toeristenbelasting, dat is een inkomstenbron van de gemeente. En dat komt in algemene middelen. Het is net specifiek bedoeld dat het er meer te komt aan de toerist. Laat ik het zo zeggen, die toeristenbelasting die het heeft, omdat dus ik de toeristen gebruik maak van allerlei voorzieningen, van de dieken en de strutten en alles. Dat schiet al lekker. Dat betekent dus dat je vaker dus repareren moet. Dat is in feite de bedoeling van de toeristenbelasting. Ja. Ik vind alleen nog, je moet het net de gek maken en de belasting te heek maken, want dat bloedt de meeste gevuld, dat mag je net doen. Ja. Maar ik ben er net voor dat het een heffing is, een doelheffing is. Daar ben ik net voor. Oké. Sander de Ridder. Ja, als Forum zijn we in ieder geval tegen het koppelen van een variabele post, zoals toeristenbelasting, want dat hangt af van hoeveel mensen komen overnachten. En vaste kosten die je hebt om je hele economie aan de gang te houden. Zorgen dat toeristen hier leuke uitjes kunnen hebben, mooie dijken, mooie uitzichten, gaan zo maar door. Dat moet allemaal onderhouden worden. Dus voor mij is het onduidelijk of die bijna 1 miljoen, dacht ik, waar het over gaat. Als je kijkt naar 2021, in ieder geval stond dat in de begroting van de gemeente. Of die überhaupt al besteed wordt of niet. Dus hard koppelen van een post die variabel is aan een vaste post, zoals toeristenvoorzieningen die je wil doen, zou ik geen voorstander van hebben. Mooi. Wil je van de partij nog op elkaar reageren? Niet echt. Het is helder. Je kunt weer plak nemen en dan gaan we naar het laatste grote debat. Dank u wel. NCPN, Forum voor Democratie en D66. Ik stem voor meer sportmogelijkheden. En jij? Waar stem jij voor? Ik had zo'n zin om te schaatsen. Ja, daar ben we weer bij de laatste stelling van het debat met alle listloekers. Ik introduceer ze dadelijk de stelling bij jou, maar eerst met jouw partijen weer exclusief reageren. En dat binnen Forum voor Democratie, Sander de Ridder, Lucien Boelsma van het CDA, Geeske Holtrop van Kleurrijk Frieske Marren en Sippie van der Meer van de Partij van de Arbeid. En deze stelling gaat over economie versus landschap.
Toch de berommering van grijdenvogels en ook toch de skaalvergrutting in de landbouw en andere sectoren, ben we veel meer bewust worden van het iepen landschap. En meer als verhinderd discussiëren wij als maatschappij over de waarde van het landschap en wat wel en wat net kan. Wat doen we bijgelijks met megastal, of met datacentra, of met zinneparken, of met bungalowparken? Net overal kan een verbod op. Want aan de andere kant ook wallen op het planken. De stelling is dan ook, jong, economische ontwikkeling heeft voorrang boven het open landschap. Economische ontwikkeling heeft voorrang boven het landschap. En dus eerst met deze vier partijen reageren. Forum voor Democratie, Sander de Ridder. Ja, voor Forum heeft economische ontwikkeling niet direct een voorrang op het open landschap, omdat we juist die economische ontwikkeling hebben, omdat we het open landschap hebben. De Frieske Marre is een gemeente waar heel veel geleefd wordt op toeristen. We hebben 15% van onze mensen die werken, die verdienen hun geld aan het toerisme. Maar indirect zijn er nog veel meer stromen in de gemeente en dan praat je echt over miljoenen. Mijn mening is daarover dat je dat niet keihard aan elkaar moet koppelen. Dank u wel, Sander de Ridder. Pregenteerd. Nee, maar het Mooi. kon genoeg Mooi. niet voor de Ruzie maar van het zeggen. Een prachtige gemeente met een prachtig landschap voor de Roost en de Romte. Maar voor ons jonge Rijn en de economische ontwikkelingen is het ook hartstikke wichtig. En we moeten balans zoeken tussen dat landschap en die economische ontwikkeling. En dat betekent voor het CDA dat we wel zaken mogelijk maken moeten om voor onze toekomst, dus voor onze jonge Rijn, een mooie gemeente te hebben, te wonen, te werken, recreëren en te burken. Klopt hier wel. Ja, deze hoofdklop, kleurrijk Frieske Marre. Nou, wij gaan echt voor een levendige gemeente waar wat gebeurt, waar ruimte is voor creativiteit, ik in ondernemen. Wij binnen wol, Zinnevjelden voor industrialisering van het landschap op agrarisch groen, op wetter en op natuur. Dank u wel, Geeske Hoofdklop. Nee, ja, we beginnen naar de volgende. Sippie van der Meer van de Partij van de Arbeid. Wat mij onbelangrijk is, het correct oorsom. Het gaat hier om het iepen landschap. Het iepen landschap had voorrang op de economische ontwikkelingen. Het landschap is dus goud, daar hebben wij goed op te passen. Wij willen het afwegen op basis van aard en schaal van de initiatieven. En als het net past, ben wij daarop zien. Een megastal aan de randen van IJsselmaar, net wan. Oké, helder. We zitten hier een half jaar. We praten met alle leesloekers over dit thema. Economische ontwikkeling, dit poppen, het iepen landschap. Waarvan de partijen moeten erop reageren? Gerda de Vries, FNP. Ja, ik denk dat het voor de jerders en de joggers wel heel duidelijk is dat voor de FNP het iepen landschap op nummer 1 staat. Sorry. De rond is dus goud. En die ronde is ook dus economie. Er komen je zoveel toeristen en die komen je voor het iepen landschap, voor de natuur. Het is voor ons onbespreekbaar om grote projecten in het iepen landschap. Dus geen meegestaan in het... Nee. Nee. Geen grote datacenters. Geen geitenhouderijen. Dat heeft net dus voorkeur, nee. Maar er lezen een aantal onvragen bij de gemeente, de Frieske Markt van geitenhouderijen. Ja. Zinneparken op landbouwgroen? Nee. Ik net? Ik net op water. Oké, dus alles gaat op slot? Wij moeten eerst al onze daken maar eens vol hebben. Oké, maar en alles gaat op slot, zeg maar. Op het, nee, op wij het zijn geen museum hier in de Frieske Maren. Maar wat kan dan wel qua economie, mevrouw de Vries? Ik heb krek al gezien dat de recreatie dat is een hele grote economische poort van onze gemeente. De landbouw en de landbouw, daarom willen we geen zinneparken op goed landbouwgroen. Want nou, wij hebben nou wel in de gaten, als er wat in onze vrouw gebeurt en de graaskoren in Rusland en Oekraïne gaan dicht, dan moeten we gewoon verschrikkelijk zuinig op ons landbouwgroen wezen. Maar wat doen we dan met boeren die er nou binnen die misschien graag een nieuwe stal bouwen willen? Misschien nog ja, het is altijd naar aard en schaal van het gebied. En boeren die een uitbreiding willen op hun bouwvlak, ben wij nog nooit zien. Oké, wat vind je van dit verhaal? Ja, ik wil je op reageren. Het goed ook gewoon net uit te sluiten in uw zegen. Zo is iepen landschap is dus goud en daar moeten we zuinig mee omgaan. Maar dus iepen landschap is vooral agrarische groen. Dus dat is al van economisch belang en dat zal het ook bloemen moeten. We kennen overal wel natuurstickers, pasregels voor maken, maar dat werkt het ik net. Dus boeren doen het grootste onderhoud in onze natuur. Daar moeten we ook zuinig op wijzen. Economische ontwikkelingen moet kennen, maar ze moeten gewoon wel goed inpasbaar wijzen in ons landschap. Dus net alles volbouwen, dus net samen een groot datacenter,
Maar als er iemand zegt, ik wil een liedje op een industrieterrein die er al vermaken is, maar, en goed inpasbaar is, dan zou het misschien wel kennen. Ja, VVD is wel voor geitenhouderijen, hè? Wij hebben net geen geitenhouderij, maar het zegt wel dat de ondernemer die met aantonen kennen dat er geen schadelijke effecten meer zijn. Nee. Dat inpasbaar wijs in het landschap. En het is aan de ondernemer om aan te tonen dat het kan. Ja, er zijn aardig wat partijen, meerdere lopen in die tjen naar geitenhouderijen hier, hè? Wij vorige week in de Rie hebben daar een hele leuke discussie over gehad. Dat er een tijdelijke geitenstap moet komen, zodat het meer duidelijk is. En daar het van de wethouder heel duidelijk zijn dat er graag maatwerk wil leveren. Dat vindt de VVD ik. En wij zijn nou wel bang voor een wettenbed effect. Want mensen kunnen nou nog een vergunning onvreden, totdat dat al geregeld is. Ja. En daar ben we wel een beetje bang voor. Ik ben bang dat er meer vergunningen onvragen Nou, daar heeft de wethouder volgens mij vorige week heel duidelijk voor waarschuwen. En dat is best een gevaar wijzen kan. Oké, Annemiek Vonk, D66, dan zit ze hoog op. Dus. Nou ja, goed, ik heb het ook in het debat toen aangegeven en ook als fractievoorzitter. Het is toch wel tijd dat wij onze gezondheid eens een keer op nummer 1 zetten. En zolang we daar nog vraagtekens over hebben, hebben wij gezegd, zet er een stop op. We zeggen niet Want nooit. deze geitenhouderij binnen een bedreiging van de volksgezondheid. Nou, zolang er een in verband met onderzoek loopt, Q-koorts en zo'n soort zaken. Zolang er een onderzoek loopt dat we niet kunnen uitsluiten dat het veilig is, dan willen we daar toch graag eerst duidelijkheid over hebben. En dat geldt ook voor het gebruik van bestrijdingsmiddelen als het gaat om lelieteelt, et cetera. Eerst zeker weten dat het geen schadelijk effect heeft voordat je ermee verder gaat. Want één ding is wel volgens mij heel duidelijk geworden, zeker door de COVID-crisis, is dat onze gezondheid is kostbaar. En die is kwetsbaar. En daar moeten we wel op acteren. Eerst ChristenUnie, dan we reageren op Annemiek Vonk, ChristenUnie. Ja, ik wil even wel een lietse aanvulling maken op meneer De Wolf. Want daarna had de minister van LNV die het al aanvragen bij de provincie. Bij een drietal provincies in het noorden van het land. Dan kan je inborren welke drieën dat binnen. Om daar wat op te regelen. Want vanuit landelijke regering is al nou ja, stevast aantoond dat het vooralsnog wel schadelijke effecten heeft op de gezondheid. En zij willen vanuit de landelijke regering, daar moet eerst duidelijkheid wijzen wat de effecten binnen. En daarna kunnen we pas verder praten over het vestigen van geitenhouderij. Dus Ivo de Wolf. Nou ja, daar sluit ik me natuurlijk bij aan wat de heer Holtrop zei. Maar wat de RIE vorige week besloten heeft, is dat we de liedsinitiatieven, al gaat het om 24 geiten, heb ik de nek omdraaid. Dus wat mevrouw de Vries dan zei, aard en schaal, ja, daar sluit ik me dan graag bij om. Maar dat kan dan bij dit voorstel ik net. Dat is ik wel logisch, want wij hebben dat ik lang nog nooit toch van god, die liedsinitiatieven bestaan misschien wel naar Sjen. Maar juist omdat nog net helemaal duidelijk is waar het van komt, kerst nou ik net zeggen, dat steen we wel daar en dat steen we net daar. Juist omdat ze het net wist. Dus nou ja, wat mevrouw Vonk ik zei, dan moest dan gewoon het voorzorgsprincipe hanteren. De minister heeft nou ik in de provincie inderdaad zijn van, goh jongens, show daar eens nou. En hoe dat wettenbed effect, die vergunningen worden misschien onvregen, maar er moet nog wel op besluiten worden. Dus dat wil net zeggen dat... Oké, ik ga even naar de landbouw. Het CDA is een echte, of wie altijd een boerenpartij. Nog steeds. Nog steeds. Nog hartstikke. Is dat zo, Ja. Geeske Holtrop? Ja, dat wordt net sinds sinds, maar ik denk dat de boer-burgerbeweging beter het verhaal van de meesten vertelt. Maar dan wil ik, dat vind ik heel mooi, want dan wil ik heel graag weten wat het betere verhaal is. Want... Nee, maar dat doe je daarnaast te Gerry de Jammer. Ik wil even waarom naar de landbouw. Ja, het prima. CDA, dat Ja. is wel een tak wat steeds maar het CDA Nederland het leidt. Klopt. Steeds maar jouw potentiële nieuwe coalitiegenoot, FNP, want je maar vervioen eigenlijk wel een beetje de leefde om ook over te klaren. Die zei van, met de Arowijzer steeds maar daar, het landschap is dus goud. Ja, ja. En eigenlijk zei het mevrouw de Vries een beetje van boerenactiviteiten op het platteland, dat komt haast een beetje op slot te zetten. Ja. Nou, ik wil even die nuancering aanbrengen. Wij staan hier voor alle coalities. Dus ik hier bij een orenpartij, ik ja zijn. Dus dat is duidelijk. Dus dat is eigenlijk toch, stelt het net zo volle voor dat ja. Teleurstellend, hè? Ja, ik mocht alleen maar ja of nee zeggen. Daarom, maar als we straks nog op waarom komen mooi, dan wil ik het nog wel even uitleggen. Ja. Oké. Maar nee, landbouw is hartstikke wichtig. En wat wij merken is dat ten eerste, wij missen als CDA de waardering voor de landbouw in uw gemeente. Het grootste deel van uw oppervlakte wordt door de boeren onderhouden. Er wordt heel vaak zijn dat met oors, terwijl de boeren hun best doen het om een hele goede manier te doen. En wij zorgen daarin nou vooral in de situatie in de wereld, je zorgt dat er een schaarste komt aan grondstoffen. En wat hebben wij hier een mooi gebied
om de boeren de ruimte en de kansen te geven. Dus wij zorgen als we naar ontwikkelingen zorgen op boerenbedrijven, naar de kansen en de mogelijkheden. Want er zal wel iets bij het stukje land moeten om die kei te huisvesten. En dan zullen wij daar op die positieve, omdat wij het gewoon een hele belangrijke sector in onze gemeente vinden. Maar ik voor ons landelijke verhaal, omdat zij zorgen voor de voedselvoorziening. En die staat onder druk. Oké, Gerrit en Boom, Burgerpartij. Ja, daar vind ik wel wat van eerlijk zijn. Het CDA landelijk het hele oren-ding zijn. Die het zijn van wij willen graag een berekening maken, maar dat agrarisch groen verdwijnen moet. Ten onder oren ten goede wat komt voor de winterbouw. En dat is hartstikke mooi. Maar er is in de PBL het nou berekenen dat 300.000 hectare aan agrarische groen vergiet voor het jaar 2050. Voor die onder oren die wenningbouw. En dat is hartstikke leuk en aardig. Maar als we dan even realiseren dat de provincie Friesland 322.000 hectare groen had, dan kan je wel nagaan wat er met deze landelijke omgeving gebeuren. Dus daarom zetten wij in een partijprogramma zetten van nou, wij moeten de boeren beschermen, wij moeten ze ondersteunen waar mogelijk en aan alle kanten helpen. En dan denk ik dat wij verder gaan aan het CDA. Mag ik erop reageren? Want ik heb geen flauw idee bij de heer Ten Boom die 300.000 hectare relateert aan het CDA wel het. Jo Google was vaker massief, dus waarvan ik dan denk, waar komt dit wel? Dus ik denk dat als je iets is wat vanuit het CDA komt, je de landbouwvisie even lezen moet en dan citeren moet op de bladzijden die er staan en waar het dan zit. En dan hebben we een discussie waar we praten kunnen. Ik denk dat het van belang is dat de landbouw voor de lange termijn een goed toekomstperspectief heeft. En er zitten gewoon een heleboel zaken nou die hartstikke lastig binnen voor de boeren. En er moet een toekomstvisie komen en dan kun je net zeggen van, we binnen voor de boeren, daar moet je een visie op hebben. En daar moet je aan de slag gaan. En de ontwikkelruimte Jan, binnen alle zaken die op hen houden komen. Oké, Reense Visser van de NCPN. Wil je op mevrouw Boelsma reageren? Nou, ik wil er wel even wat aan taaien. Na de oorlog, toen wenden in Nederland 8 miljoen mensen. En ik meende dat er in België 8 miljoen mensen waren. Ik geloof dat er nu in België 10 of 11 miljoen zijn en in Nederland zandje en heel. En je kent sommigen wel zeggen dat komt er al die buitenlanders die je bent. Nou, als je dus in Brussel op straat rennen, ga je precies hetzelfde beeld als in Amsterdam. Ja. Dus in feite er moet een discussie komen in dit land en er moet wijken mee van hoe komt het met uw land? Want iedereen die zegt het hier van landschap is belangrijk, die heeft gelijk. Er moet een wenning gebouwd worden, die heeft gelijk. We moeten vluchtelingen opvangen, daar ben ik voor, heb ik gelijk. Ik kan nog wat 10 punten opnemen. Iedereen heeft gelijk, maar het wordt een groot probleem. Daar moet echt een discussie ook komen. Ja, oké. Ja, maar dank u wel. Anne Mercure. Ja, ik denk die stelling van economische belangen versus het belang van het diepe landschap, wat daar nou nog heel erg onder belachting bloot, is natuurlijk juist de uitdaging waar die twee samenkomen, namelijk de veengruidenproblematiek. Dus volgens mij moeten we het nou net hebben over de toekomst van de landbouw, maar ook de toekomst van de groen. En wat willen bijvoorbeeld eigenaars van die groen, maar die groen om daar nog wel een economisch belang uit te halen. En wat vinden wij wat dan nog hier per landschap is. Dus volgens mij, we vinden hier per landschap al heel wichtig, maar we moeten dat dus ook met elkaar definiëren. En wij moeten met elkaar ook een overeenstemming bereiken over hoe wij dat hele veengraidengebied in de rugtje willen. Mooi, dank u wel. Ziet ze hoofdrol? Ja, heel kort. Helemaal mee eens, mevrouw Mercure. En als we over landbouwpartijen hebben, welke partij heeft de laatste jaren de landbouwminister leveren? Ik kan er niks meer. Oké, dat is een mooie aanronding dan van dit Ja, dat ik het maar, ja. Dank u wel, Sietse Holtrop. We beginnen naar het allerlaatste onderdeel in dat binnen nog. Het is nog een vragenronde. Voor de meesten hier uit de Seel. Ik heb zelf ook nog een vraag van de heer Mink uit Balk. Maar eerst jou even. Ja, zeg maar wat je op binnen. Ik ben Susanne Bekkema en ik kom uit Bakhuizen. Wat ik eigenlijk wel aardig vind is in welke context discussiëren we hier eigenlijk over economische ontwikkeling. Want hebben we het dan over groei of wat verstaan we onder die ontwikkeling? Want je kan daar ook zo naar denken, misschien wel naar een oren-economie. Want als je joggen, en dat vind ik eigenlijk nog wel echt onderbelicht in de hele discussie, de enorme uitdaging op het gebied van klimaat en biodiversiteit. Dan is de landbouwtransitie en de energietransitie het echt een versnelling nodig in grotere stappen. En wat ik daarin mis jaren, daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar, welke ideeën en concrete oplossingen binnen dan ik om daadwerkelijk te versnellen. Want hoe we nou maar elkaar hier de maatschappij vormbouwen, de zaak hebben we in ieder geval net terug in. Nee, en jou doelde dat vooral steeds maar op de energietransitie
Moet De ik dat- energietransitie en dan Jerk de ruimte misschien net benutten, maar misschien is het eerlijke verhaal wel dat we de ruimte benutten, want energie besparen en de daken vol is, dat zal net genoeg zijn als wij onze levensstijl net aanpassen. En de landbouwtransitie. Als Ja. we zorgen naar de CO2-uitstoot, dan is de landbouw en landgebruik eigenlijk de grootste sector in Friesland die daar verantwoordelijk voor Oké, is. en kun je dit ik formuleren in een concrete vraag om misschien in Nou, twee partijen? ik ben eigenlijk heel erg benieuwd natuurlijk naar GroenLinks. Heb ik er eigenlijk te weinig budget, wat ik wil verwachten hier. Maar ik ben ook heel benieuwd naar de concrete oplossing die FNP hiervoor heeft. Want ik lees wat over geen windmolen, maar wat dan wel. Oké. En CDA wil ik eigenlijk nog wel even jaren. En Oké. dan met name op het Door wat gebied za? Ja. Ik ga eerst even naar Anne Kuur. Ja, ik ben heel blij met die vraag, want dan ken ik dat al je nog even kwijt. Ben je partijgenoten van elkaar of net? Oké. Nee, nee, Erik. Want ik ken er natuurlijk een heel eind mee komen. Wij denken ik dat de grootste uitdaging is binnen nou voor de komende tijd. Wat het duurzame energie onbelangrijk. We hebben als gemeente een beleid voor waar Zinnenvelden komen moeten. We hebben een bod voor de rest. Dus we hebben daarop instutsen. We nodigen ook initiatieven uit om dat uit de grond te stampen. Maar het is wel van belang dat wij dan mooi als gemeente die dingen net zien houden. Omdat we denken dat het net kennen zo, omdat we dat mooi vinden of omdat we daar nog wat te huiverig voor binnen. Dus als het aan u leidt, versnellen we daar zeker op en steen we zeker een soort taak. Bijvoorbeeld Wiemoen, ja dat ken dan nou alleen nog als het bij elkaar steen. Dus er ik wel mensen binnen die zeggen van goh, wij hebben met het Warp een energiecoöperatie, wij willen wel een Wiemoenendel zetten. Nou ken het net, provincie die ziet het net daar, waarschijnlijk uw gemeente die ik net, maar als het aan u leidt, zou dat wel kennen moeten. Want het is juist in de duurzaam ik dat heel goed werkt, dat het ik droegen wordt door de meerskip, omdat de lusten en de lasten dan natuurlijk eerlijk verdeeld binnen. Als het een nu sluit, zetten we daar volle bak op in. En hetzelfde geldt voor biodiversiteit en natuur. Die vraag ik over dat natuurgebied in het IJsselmeer altijd, als die grens dan inperkt worden, zo, nou, dat is natuurlijk uit ten boze, want we hebben eigenlijk te min natuur. Dus we moeten heel het werkje omdat we meer natuur creëren, maar aan juist ik, omdat initiatieven zoals Wiemoens of zonnepanelen juist natuurlijk ik daar druk op lezen. Dat hebben wij ook in de gaten. Maar we moeten maar eens aan wel vooruit om die klimaatverandering een beetje te temperen. Dus we moeten daar wel keuzes in maken. Mooi, dank u wel, mevrouw Kuur. We beginnen naar Gerrit de Vries van de FNP. De vraagstelling in de steel zegt eigenlijk van, ja, we moeten wel uw klimaatdoelen behelpen. Maar de FNP wil geen windmolen en geen zinnenparken op landbouwgrond. En hoe wil je dat dan realiseren? Nou, er binnen nog orenmogelijkheden. Ze zei van mijn zonnepanelen op daken kom je er net. Nee, maar ik kom dan mijn punt. Er binnen allerlei mogelijkheden. We hebben aquathermie. Er binnen hele lietse wiemoentjes die op het dak. Nee, mevrouw de Vries, met alle respect. Je moet mij ja, uitpraten, nee. want ik ben al net klaar. Oké, dan doen we dat. Er binnen nou naaie wiemoentjes die op het dak zetten kist. En er binnen een heel dorp kan bijvoorbeeld van een monovergister kan een heel dorp van gas verzonnen worden. Dus er zijn al dingen die absoluut geen ruimte in beslag nemen, maar die wel energie opleveren. En dan heeft nog de plakken waar de zonnepanelen vol op de grond kennen. En dan kan je denken aan taluuts bij de snelwegen. Daar is genoeg ruimte, maar wat net een inbreuk heeft op de ruimte. En ik net landbouwgroen inneemt. Oké. Ik spreek even van mijn beurt, mevrouw de Vries, mijn excuus. In het net, want daar stel ik voor. Mooi. Maar ik zie nog wel even een punt hoe dat aquathermie, dat zit natuurlijk nog in een heel innovatief stadium. Hè? Dat smiet natuurlijk nog net zo vol nee, op. Dus maar als wij nou al zeggen van het zal wel niet worden, dan komen we er net. Nee. En er is krek in Heeg is er weer een subsidie van, ik meen wel 4 miljoen. Zou even nu te hollen. Nou ja. Dus de mensen zorgen er wel wat in, de geleerden zorgen er wat in en dat moet je dan ook benutten. Nou, als laatste mevrouw Boelsma van het CDA. Nou, de mooie voorbeelden die mevrouw de Vries van de FNP neemde, die kunnen plak vinden op landbouwbedrijven. Dat is prachtig. Dat binnen de Lietse molens, dat binnen de energiecoöperaties die de daken vollezen. Vanuit de meerskip die duurzaam iets bereiken met de landbouw. Ik jaren dat je zijn van de landbouwtransitie gaat net goed genoeg. Als je wat er al dienen wordt en als je dan ook de staatjes zeggen van wat er al bereikt is, dan denk ik dat er hele mooie stappen gedaan worden. En dat de landbouw dat ik goed met douane is. En ik denk dat ik heel goed in gewerking kan om beide doelen te helpen. Mooi. Ja. Nee, klik het je bij. Oh. Ja, klik je bij. Maar er zijn nog een paar orenvragen. Die wil ik nog even behandelen. Dus ik met jouw permissie. Ik hoop dat je
Dat is een beetje andere vraag. Dat is een vraag van de heer Mink uit Balk. En ik zal hem even stellen namens hem. Hij zei, ik verwerk zelf het groen- en GFT-afval tot compost. Toch betaal ik voor de groencontainer. Ik zou graag in de verordening opgenomen willen zien dat als je je best doet om minder afval te produceren, dat dit ook beloond wordt door een kleinere aanslag. Ik heb begrepen dat alle partijen eigenlijk een vers tarief hanteren hier in de gemeente. Met uitzondering van Partij voor de Arbeid en GreenLinks. Nou, net hier hanteert het vers tarief, want wij hebben in de gemeente namelijk 2 maten van de containers, Westien Kiezekerst. Dus daar zit al een tariefdifferentiatie. Oké. Maar goed, lid het overlet, deze man zei, ik wil graag beleend worden van mijn goed, steeds maar inzameling van mijn afval. Ja. Het is een semi-vers tarief, alleen nog, wij betalen alleen nog voor de grijze container en de groene container betalen we net wel. Grijze GFT. Maar hij heeft wel gelijk in die zin, als hij meer GFT-afval heeft en minder restafval, dat hij daarvoor beleend worden met de zoeken. Want het is natuurlijk een kostendekkende zaak. Dus of we die groene container minder op hoeven te hellen in de tarieven ik naar beneden taart. Dus het is echt wel een punt. Nee, maar de groene container, Partij van de Arbeid. Verder is het zelfs heel mooi om je burgers te motiveren om minder afval te produceren. En dat is een man die goed mee aan de gang is. Vind ik het prima om het er te hebben. Ja, want je hebben net een DIFTAR-systeem, zoals bijgelijks op het JRV. Hè? Dat is de vervuiler betaalt, steeds maar eigenlijk. Hè? Had ik blikken die dat vaak net werkt. Dat mensen bijvoorbeeld hun afval dan ergens oors, die gaan op een jeetje aan de andere kant van het land. En dan nemen ze een paar poeden afval mee om dan de herfst te gooien, omdat het daar net meer kost. En wat wel werkt is om het minder vaak op te heljen. En dat is eigenlijk eenzelfde soort systeem. Maar dan bemoedigt mensen gewoon om minder afval te verzamelen. Ja. Oké. Maar daarmee krijg je dus inderdaad hetzelfde was toen zei van ze gooien het vuilnis ergens anders door de schutting. Dus wij vinden gewoon heel belangrijk dat dat gewoon zo bloed zat het is. 1 keer in de 2 weken wordt gewoon het restafval ophellen. Maar mevrouw houdt erop niks bloed zat het is. Dus daar zal ik niet voor oordelen. Maar deze vinden wij belangrijk. Annemiek Vonk, D66. Ik denk dat een ander punt belangrijk is. En dat is hoe kom ik aan mijn afval. En dat is dat ik echt heel veel plastic beestje haal vanuit de supermarkt. Dus ik denk dat als wij daar de bewustwording hebben dat die ondernemers gestimuleerd en gemotiveerd worden om mij iets te laten kopen zonder plastic. Want volgens mij kan een komkommer prima zonder plastic mee naar huis. Dan scheelt mij dat al een hele hoop afval. En dan zijn we volgens mij een heel snel verder. Als gemeente met wij daar gewoon bij de plastic containers in de dorp zetten en met pamperbakken. En daarmee hebben we gewoon heel soort volume uit deze containers hellen. En daardoor hoe we inderdaad minder vaak het afval op te hellen. En daardoor in de kosten van die meneer uit Balk hopelijk naar beneden. Oké, sorry. Nou, ik wil nog 1 keer even naar de Seel. Is er nog een vraag uit de Seel? Ja, mevrouw, je bent de eerste. En dan ben je haast de laatste. Geen je gang. Ik ben Anita Langejans, ik ben van het Forum voor Democratie. Ik wil nog even terug naar dat gedeelte over de camping. Dat de gemeente op zich wel wil dat er betaalbare kampeerplekken binnen. Waarom moest eigenlijk de gemeentecamping nou dan leeg? Want naar mijn idee ben daar dan ideeën voor om juist luxe chalets neer te zetten. Waarom kunnen we die net gewoon horen? Om inderdaad voor de mensen een betaalbaar plekje om te kunnen kamperen. Van waar is deze vraag? Nou ja, voor de zittende partijen. Ik denk en dat is dan... wie daarop antwoorden wil. Oké. Waar van de zittende partijen wil daarop reageren? Ja. Nou, heel kwart rondje. Nou, we hebben als gemeente zijn dat wij zelf geen camping exporteren willen. Dus het gevolg is dat ze van de hand van must. En wat er voor in het plak komt, de bedoeling, hebben ik de kaders voor sketst, hebben we eens aanzien dat met een heel gemixt beeld worden. Dus ik maar al die verschillende soorten plakken. Dus helemaal net alleen nog maar hele dikke huisjes. Dat gaat niet kwaad. Klopt. We hebben ook een graag behoefte van mij hebben dat maar de hele Ries zou praten. Dus dat we het op die manier willen. Race Visser? Nou ja, als je erin zit dat iedereen om mij praten kan, dan ben ik het wel, denk ik. Mensen. Ja. We hebben het uiterste best om die gemeentelijke camping te houden, zat je weer. We hebben de meesten geholpen, we zijn ook van jong en 10 maanden mee bezig geweest, ook in de coronaperiode. En dit is een voorbeeld van de gemeente, het die feiten nou een voorbeeldje aan alle particuliere bedrijven om een plan, dus die zal heen in praktijk te brengen. Je zou oorlog om je heen als je hier dat al die verse stemplakken al verdwijnen. Ik vind het verschrikkelijk. Mensen die het gaat net over om eren met mensen of zo. Het gaat om mensen die net rijk zijn, maar die of die het mooi vinden om op een camping te staan, vers plak. Dat verdwijnt al, dat vind ik verschrikkelijk. En dat hier dus nooit met die camping die hier bestaan blijven, zat hij weer. Maar net als vol yield is hem opknappen kan. Ik neem naar achteren, ja.
Eisen, we zitten hier jong en ja, de wereld die verhoort heel hard. Ik denk dat we over een maand een hele oor debat hebben. Ik denk dat het dus alle raakt wat er nu in Europa gebeurt. Het had mij persoonlijk raken. Soms rol je in de politiek, zodat we hier alle zitten. Ik ben nu, rol je nu langzaam bij in vluchtelingenwerk. Dus dorp Rotterdam, het is Squala, daar zit een IB'er die het 4 jaar hier in Kia winnen. Als Trutte is er niet meer. Ze is hier IB'er geworden, al per Jelien. En dan komen nog meesten hierheen. En ik heb bij uw stand van de ChristenUnie is dat daarnaast. Maar heb ik een dwarsgesteen. Daar binnen de giften welkom voor de mem en de band die hier kwam binnen. Oké, prima. Mooi. Dank u wel voor jouw verhaal. Dank u wel. En daar is ik nog iemand die als reageren. Ja, mijn naam is Hendrik Lagerveen en ik wil graag houden uit het gevaar wat er op het ogenblik in de wereld gebeurt. Ik ga vragen aan het CDA, D66 en de VVD. Je mag wapens leveren. Wat denk je ervan? Wij staan op de randen van de Tweede Wereldoorlog. Zolang je wapens leveren, komen wij in gevaar van een Tweede Wereldoorlog. Wat is je antwoord erop? Want Jim zit in de regering, Jim regelt dat. Wij weten van niks. Het wordt maar jong. Ja. Dit is Goed niet meer terug. Goed hem terug, denk ik. Ja. Dank u wel voor jouw opmerking. Ik denk dat dit meer gewoon even een soort statement is wat jou, want dit is natuurlijk lokale politiek wat we hier hebben. En bij ook het over landelijke politiek. Maar misschien, ja, we moeten toch heel kwaad reageren. Heel kwaad reactie. Het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gebeurt in Oekraïne en wat Poetin er op dit moment doet. Dat voorop staan. En het is mooi dat je allerlei initiatieven ontstaan. Hier is ook een inzamelingsactie geweest van mensen die hebben hier ook al spullen verzameld. Die zijn nog maar vracht van vol maar spullen naar de grens van Polen en Oekraïne gaan. We met het dwan wat we kennen volgens mij. Voor mij is iedereen in het gemeentebestuur die wil dat volgens mij ook. Voor mij is het gemeentebestuur ook al heel druk bezig. Maar wat kennen wij het dwan voor de vluchtelingenstroom die er ons zit te komen. Want daar gaat het COA naartoe. Maar daar gaan wij als gemeente samen in over. Dus daar wordt heel druk aan werken. En volgens mij wil iedereen dwan wat we kennen. Maar voor de rest, wat jou ook zei, het is wel landelijke politiek. Ja. Oké. Vragen stellen niet net zo goed, dat niet zo wapens. Ja, maar ik denk. Ja. Goed, maar helder. Is er nog een orenvraag, zeg maar specifiek over de verkiezings? Ja. Ja, het is Wabe Frank uit Lemmer. Het is wat een algemeen. We hebben jong bij elkaar geweest. Nou, als het al eens een jaar. Ja, je bent wel aardig bij elkaar erin. Dus ik heb net hele grote verschillen. Dus er zal vast een goede coalitie komen. Kijk als jou hier weer om. Er gebeurt wat, maar fijn. Ik wil wel graag van een partij hier. Sluit hier met een bepaalde partij of partijen uit. Dan doe ik een beetje op landelijke politiek, maar speelt dat ik binnen de gemeente? Dat is mijn vraag. En ik wil graag van iedereen wil jaren van sluit hier een partijen of een partij uit. Dat is mijn vraag. Oké, dat is helder. Dan lees ik nou die vraag even, dat is wel een interessante vraag, dan lees ik die even voor onder de partijen hier. Maar dan stel ik eerst even een algemene vraag. Waar sluit geen ien uit? Oké. Dus er zijn een aantal die het wel bepaalde partijen uitsluiten. Dat binnen dan D66? Nou, D66 sluit niemand uit. Maar we moeten ook niet hypocriet zijn en zeggen dat er een huwelijk aankomt van enorme verschillen. En dat het onoverbrugbaar is. Een huwelijk tussen? Nou, als er echt fundamentele punten in een partij zijn die echt niet verenigbaar zijn, dan moeten we ook niet liegen en zeggen en doen alsof. Nee. Ik denk en op wel wie dat doelt u dan? Waar doel je dan? Op Forum voor Democratie? Moet je luisteren, ik heb nooit met hen aan tafel gezeten in onderhandelingen, dus ik sluit niemand uit. Maar ik kan wel stellen, op het moment dat wij bij onze partijpunten blijven, dan betekent dat niet dat wij onze partijpunten weg zullen geven om ten koste van alles een coalitie te bereiken. Oké, dat je ook praten van mij wat mooi in de moelen, maar ik nou, denk het is heel simpel. Op voorhand uitsluiten, nee. Oké, helder. We beginnen Ivo de Wolf. Nou, ik ben al verbaasd dat er volle handen mee in, want voor mij het laatste stuk in de Louter Krant te zien, hoe dat een heel stuk partijen volgens mij net willen samenwerken met Forum. En daar hadden wij nog een slag om eren.
Maar ik heb hier een soort landelijke punten op de flyers en op de posters staan. Ja. Ik heb ouder de weken daarna zien naar het debat in de Tweede Kamer. En dat heb ik me echt verschammen dat het in dit land op die manier gebeurt in de Tweede Kamer. Maar dat is landelijke politiek. Dus in de basis wil ik niemand uitsluiten, maar van me hier de partijen die heel veel van is afstaan. Het Forum voor Democratie. Helder, oké. Sietse Holtrop. Ik kan daar heel kwart op wijze hetzelfde laken en pak. Ik heb dit, ik ging je net al in hoor, maar wat mij betreft, ik wil net in een coalitie met een partij die landelijk dit soort zaken En dan bedoel je ook Forum voor ja, Democratie? dus de houding ten aanzien van de oorlog in Rusland, de helder. Oekraïne, nee. FNP? De waarvregen van sluit je partijen uit. Nou, op zich net. Maar als een partij, en dan neem ik Forum dezelfde dingen docht als hun leider Baudet, dan wordt het heel lastig. Annemakuur? Ja, wij hebben voordat de oorlog uitbreekt met Oekraïne hebben wij dat ik al oorjoen. En dat is niks te nadelen, persoonlijk zoen van mijn buurman. Maar wij gaan vast uit principe, werken wij net gaan met Forum voor Democratie. En dat komt omdat het hele beginsel, het gedachtegoed van die partij, dat vinden wij verwerpelijk. Oké, Gerrit de Boom. Nou, heel makkelijk. Ik zie wij sluiten net in uit, maar wij hebben al heel duidelijk onze voorkeur. Ja. Dat is een verloren vraag. Nee, kijk er net van uit. Maar waar wil Gerrit de Boom dan graag verkering hebben? Nou, dan moeten we als de verkiezingsuitslagen er is, dan moeten we daar maar eens naar zien. Oké, nog even de kaarten voor de baas houden. Ja. CDA. Nou, ik wil jij er ongeveer en dan neem ik het maar benjamen bij Forum voor Democratie, dat u ze uitgangspunten zijn uit elkaar lijn, dat ik het me net vaststellen kon. En ook komt in de campagne de hele tijd het foldertje met de landelijke voormannen van Thierry Baudet. Nou, dan is het heel duidelijk, want dat is net verenigbaar, maar hoe het CDA in de maatschappij zit. Reese Visser. Nou ja, het gaat in feite om twee dingen. Coalitie, dat beschut meestal wie wethouders leveren hier. En het shot er net uit dat de NCPN nou voor een paar weken dus een wethouder levert, want wij zijn een oppositiepartij. Maar dat beschut net dat wij net gewerkje kennen, maar buiten het college om, maar andere partijen. Wij zullen met iedereen gewerkje, wisselende contacten, als dit in belang van de bevolking. Oké. Dan werk je weer, maar de duivel is nooit moer. Oké, dank u wel. Sander de Visser, ik kom toch even, Sander de Ridder, sorry, mijn excuus. Ik kom toch even bij jou om voor een reactie hierop. Want iedereen die is neemt en iedereen die is in samenwerking. Maar wij staan er wel in, iedereen gaat bij. De democratie bepaalt straks welke partijen het grootste wordt. En met iedereen gaan wij gewoon praten. Want dan kan je zeggen, ben er overeenstemmingen of net. Dank en dat doet iedereen in mij. Helder, Kees Holtrop. Ja, ik sluit me daar helemaal mee aan. Dat uiteindelijk de coalitie, afhankelijk van hoe het volk stemt, gaan we ergens om tafel zitten en ja, maar komen we ergens. Hier jou dit verwachten of wordt je nou volle meer duidelijk jong Ja, dat steeds maar het gros van de partijen in de Frieske Mare zei van we willen absoluut net mij voor Democratie geerwerkje. Ja, kijk, deze framing is natuurlijk een aantal weken geleden al begonnen. Dus er is geen enkel onverwachts punt wat hier natuurlijk op tafel komt. Dus mij verrast het niet. Oké. Wat ik wel graag zou willen is dat men kijkt gewoon naar de punten die wij in het partijprogramma hebben staan. Want daar gaan wij voor vechten de komende 4 jaar. Als wij verkozen worden. En ja, daar kunnen we elkaar in vinden of niet. Oké, mooi. Ik ga nog even waarom naar de CL, want we beginnen met u te tiert erin. Is er nog een laatste vraag van Ian? Oh ja, hier vooraan en daar. Nou, die twee nog. Kom we eerst bij jou? Mijn naam is Piet Wit. We hebben de hele tijd al mensen horen refereren aan het verhaal van Den Haag. Daar wordt van alles geregeld, er komt geen geld mee. Maar tegelijkertijd hoor ik ook vaak van partijen dat het zo belangrijk is dat ze link hebben met Den Haag. Ik denk dan de landelijke partijen met lokale vertegenwoordigers. Mijn vraag is dan aan die landelijke partijen. Kunt u voorbeelden geven waar je zegt, ja, het feit dat wij onze landelijke contacten hebben, daar heeft de Frieske Marre in dat en dat geval voordeel bij. Helder, Dat mooi. heb ik gemist. Ja, dan ga ik eventjes een heel kort rondje maken langs die landelijke partijen. En dat ze dan even één ding noemen waarbij zij voordeel hebben, waarbij de Frieske Marre voordeel heeft gehad. Dat zij een connectie hebben met de landelijke partijen. Ik geef het D66.
Ik denk dat wij een hele goede samenwerking hebben met ons Tweede Kamerlid Tjeerd de Groot. En dat heeft ons zeker een steun in de rug gegeven met de zandwinning. En hopelijk ook met het positieve draaien naar een samenleving waar een kringlooplandbouw die goed is voor boer en mens en natuur. Ivo de Wolf. Ja, heel concreet. Deze week een paar weken geleden hier wij een Tweede Kamerlid op visite bij langs de Burgje, Burkers hier geweest bij de boeren. En heel concreet, daar lees je gewoon kamervragen over de presentatie van hey, hoe zit dat? Dat is een directe link van naar een visite hier bij een boer hier een bak koffie drinken en nou lezen de kamervragen op landelijk niveau. Dus die korte lijntjes, het zeker meerwaarde. En heel concreet. Dan hier je maar voor de BBB. Ja. Wij hebben een bondgenootschap bij de boer-burgerbeweging. Dat houdt precies hetzelfde in. Oké. Ja, dus wij hebben ook de lijntjes kort naar Den Haag. En dat is gewoon belangrijk, want dan heeft ze gewoon meer invloed op allerlei Chris Nudi. Ja, nou ja, meneer De Wolf kan ik daar net op aanvullen. Het is inderdaad, wat mevrouw Halterop, ik zei het is gewoon makkelijk dat je die kwarte lijntjes met Den Haag hebben. En als het nou specifiek voor de Frieske Marren voordeel heeft, ik denk dat het voor de provincie Friesland wel een volle groter voordeel heeft. Maar goed, dat binnen onderwerpen, die zullen dan naar bord komen. Ja. En dan hebben we door de samenwerking, dan hebben we het inderdaad door landbouw. Dat zijn wel de onderwerpen waar we op scoort hebben in de Frieske Marren en in Friesland, denk ik. Maar joh, hebben we net het 06-nummer van de landbouwminister in jouw portefeuille? Als ik die heb wel, dan komt dat goed. Sipje van der Meer, Partij van de Arbeid. Ja, vanzelf heeft het voordelen omdat je eigenlijk al je onderwerpen op de agenda zetten kennen via je lokale Kamerleden. Maar ik beantwoord je deze vraag, Piet, of jou hier, want dan zal ik daar heel concreet vertellen wat het mij opleveren heeft deze periode. Oké. CDA. Ja, dat is wel voor de landelijke partij. Maar wij hebben ook een oude vader in de Eerste Kamer. Ja, maar in de Eerste Kamer. CDA. Nou, kwartlien werden wij er door de landelijke Harry van der Molen nog op wezen dat de aanvragen voor de infrastructurele producten kwam. En daarin hebben we het aquaduct op tafel gebracht. Dus dat is van die lijn, die ben hartstikke makkelijk. Nou, contacten met onze Kamerleden, die lijntjes ben heel kwart. Of we het landbouw hebben, dus dat is goed. Maar dit is een concreet voorbeeld, het aquaduct in de Kastelien. En dan kijk ik even naar de links. Ja, bij u geldt denk ik hetzelfde als voor die andere partijen. Friesland breed is denk ik de gaswinning onder het wat. Ik een heel goed voorbeeld ervan. Wat wij zelf, ik onderdraag had bij landelijk binnen dingen, nou ja, zoals die WEM-problemen die bij u spelen. Dus daarom GreenLinks bijvoorbeeld nou een wetsvoorstel die om de huurprijzen verder te reguleren. Maar er ben ik oorzaken die bijvoorbeeld in de Eerste Kamer besluiten binnen uiteindelijk om die bezuiniging op de jeugdzorg weer om te draaien. En dat komt wel naar signalen uit uw gemeente, maar ook uit de andere gemeente. Ik ga naar de laatste vraag stellen, daar op de hoeken. Ja, moet je even steen gaan, dan kan de man van de microfoon je herkennen. Ja. Hans Christ. Ik heb even aan Ten Boom een vraag. Hij had het zo pas over bouw met 5 hoog of 6 hoog. En dat noemt hij dan landelijk. Nee. Nou vraag ik me af waar we mee bezig zijn. Ja. Sorry hoor, maar dat is voor mij geen landelijk inzicht. Dat wil ik wel op antwoorden als dat mag. Zeker. Nou, hartstikke fijn. Het gaat er niet om dat je dat ook gaat uitvoeren. Het gaat erom dat je de opties open moet gaan houden om te kijken van wat gaan we doen, waar willen we heen. Hoe zorgen we dat er genoeg huizen voor iedereen aanwezig zijn, maar daar hoef je niet altijd direct zoveel landbouwgrond aan te besteden. Dat kan ook op andere manieren. Maar goed, daar kunnen we eens over zijn. Sorry, dan moet ik toch wel even lachen, want dan denk ik bij mezelf van landelijk is niet 5, 6 hoog. Ik zie in Heerenveen flats van 5, 6 hoog of 10 hoog. Nou, dat is een afschuwelijk gezicht. En als u nou zegt van dat is de oplossing. Nee, is een oplossing. Een oplossing. Een nou, oplossing. Ik zie dat hier in de gemeente echt wel zitten. Niet zitten dus. Oké. Dan gaan we gewoon lekker 30% van de landbouwgrond daar te grabbel aan gooien. Prima oplossing. Dank u wel voor uw vraag. Ik wil het hierbij afronden. Het is hartstikke tief het zien. Ons vier dit listloekersdebat. Vooral dank aan alle listloekers en de vertegenwoordigers van de partijen die het hier voor Wien en mij dienen onder dit debat. Heel soort succes de komende weken nog en vooral waasje, 16 maart. De politieke markt hier in het Seelencentrum Sint-Niek die door het nog even onder de klok van 10 uur kwartier tot 10. Ik wil je ook heel erg bedanken voor je komst hier en jou voor het volgen via de stream.
En vanaf begin oren week kan dus al stemmen op maandje 14 en 15 maart op een aantal locaties in de gemeente. Maar 16 maart, dat is dan de echte grote verkiezingsdag. Met jongs vanaf 11 zien vanuit het gemeentehuis in de Jouwer, op een Jouwer, de uitslagen. De uitslagen van de meer dan 40 stembureaus in de gemeente. Je kunnen dat ik weer volg je via de stream. Mogelijk ontal en nog een hele verkiezing.